welkom allemaal. U kunt gewoon vragen stellen. Je wil mij gewoon vragen stellen. Ik wil even wat weten van een van uw gasten. Ik wil even wat weten. Steek gerust de hand op. En dan is Marianne er bijvoorbeeld. Kijk hier, Marianne heeft een niet te missen een gele sjaal. En speciale moves. Zo te zien. En dan komt zij bij u. Fijn dat u er allemaal bent. Mooi dat je het alweer binnen. Het is 12-talig. Dat verder maar. Begin ik op Theo. Ja, welkom alle heren bij Iepen Up Live. Deze keer Smoek en Smikkel Small. We hebben het eten. We zijn eigenlijk al de hele middag hier bezig in de Grutte Seel. En Boeten van Neushoorn, een oorplak als oost. Terwijl we normaal in het café zitten. En beginnen het het oer eten. En lekker eten. En daar zit al meestal heerlijk te smikkelen. Heel smoek, ik nog eens een keer. Fantastisch, ja, een lekker vegan broodje daar. Nou, van de kramen die je binnen, et cetera, jaren we alle jaar azen wel meer. We hebben hele nieuwsgierige gasten. Maar eerst wil ik wel even wat van Jim in het publiek weten. En voor de mensen die het niet hebben verstaan, dat was Fries. Want we hebben ook mensen hier die vast geen Fries verstaan. Als u denkt, dit loopt de spuigaten uit, nu snap ik er echt niks meer van. Kijk iemand aan die er Fries uitziet. En wellicht kan die dan vertalen. En voor de Friesen die geen Hollands kennen, zeg even een orenfries om van je tinken dat hij wel Hollands kent, dan wil je het vast ook wel uitlezen. En dus, meesken, doch ik gerust mij. Want, wat wil ik eigenlijk wel even van jullie weten? Daarvoor gaan we een onderzoekje doen. U mag uw smartphone pakken. En even kijken. Oh. Dan moet ik even... Hij had klaar moeten staan, maar dat heb je dan altijd. Dan gaan we... We gaan een onderzoekje doen. En die pak ik er even bij. Kijk eens aan. We hebben een enorm groot scherm daarachter hangen. Zoals u wel ziet, gaat u naar menti.com in uw browser, Chrome of Safari. Of als u wat anders heeft, omdat u een geek bent. Menti.com en gebruik de code 754234. Dus naar menti.com 754234. Lukt u dat? Of moet u eerst even inloggen op het neushoorn-netwerk? Nee, want 4G wil hier niet, hè? Dus logt u even in op de wifi hier. Oh ja, daar hadden we even aan moeten denken, hè? Ja, mensen thuis kunnen ook meedoen. Kijk. Sommige mensen lukt het al wel. Anders logt u even in op het neushoorn-netwerk met een naam en een e-mailadres en gaat u akkoord. Is het iemand al gelukt? Nou, het loopt niet storm. Oh, ijs. Kijk, ijs is erbij gekomen. Dat. Nou, dat zijn toch best lekkere dingen. U mag ook gerust verder met de volgende vraag. Terwijl deze binnenkomt. De volgende vraag is... Biologische producten zijn beter. En daar hebben wat mensen gestemd. Ja, nee of hangt er vanaf. Biologische producten zijn beter. Ja, nee of hangt er vanaf. Kijk, daar komen de stemmen ook binnen. En de derde vraag die we gesteld hebben... afstellen is een betere voedselketen. Waar begint die? Bij de overheid, de consument, bij de supermarkt of bij de boer? Eens even kijken. Nou, de boer wordt nog niet hier aansprakelijk gesteld. Daar gaan we het zo meteen nog verder over hebben. Supermarkt, de overheid of consument. We gaan even terug naar de eerste vraag. Daar zijn nu vast meer antwoorden binnengekomen. Kijk eens even. Nou, u heeft dapper meegedaan. Wat was uw lievelingseten? Patat. Patat? Ja. En nog een speciale saus erbij, het liefst? Pinda. Pinda. En hoe vaak eet u patatpinda? Nee, niet elke dag. Ik hoor hier iemand elke dag zeggen, maar nee. Hoe vaak? Nou, eens per maand of zo, niet eens vaak. Eens per maand, 12 keer per jaar, maar dan mag vast wel wat vaker. Eens even kijken. Wat heeft u ingevuld bij het eten? Wat is uw lievelingseten? Curry. Die vegetarische curry, was die van u? Nee, en niet van mij, maar die is wel heel lekker.
eens aan. Dan gaan we eens even verder vragen. Ja, dames, u had helemaal geen tijd om in te vullen, hè? Hier nog iemand die heeft ingevuld? Ja, kijk eens aan. Het lievelingseten. Een lekker stukje entrecote. Een lekker stukje entrecote. En wat is het geheim van het klaarmaken van de entrecote? Op tijd eruit halen, geloof ik, hè? Ja, de pan moet goed heet zijn. Ja. En even laten rusten. En denk je dan ook na over... Oh, sorry. Ja, waar je het vandaan haalt. Ja. Nou, en waar haal je het vandaan? Ik ga altijd naar Johannes op de Schrans. Die heeft zijn eigen koeien. Dus die weet wat die snijdt van die koe. En dan geniet ik er extra veel van. En is dat vlees dan ook echt lekkerder? Absoluut. En waar merk je dat aan dan? Hoe? Nou, als je een entrecote haalt van de supermarkt... die smaakt echt heel veel anders dan die van Johannes. Kijk, Johannes op de Schans. We mogen geen reclame maken, maar het is puur journalistiek onderzoek natuurlijk. Eens even kijken, die tweede vraag. Biefstuk, brood, hartige chili, lasagne, zoute haring, gehaktbal met spinazie. Ook heerlijk. Goed, biologische producten zijn beter. Eens even kijken, wie heeft hier aan deze tafel nog meer? Aan deze tafel. Hebben hier mensen iets ingevuld? Eens kijken, wat had jou invult? Nou, het hangt er helemaal van af. Vertel. Nou ja, het is net zo dat biologisch bevast altijd beter is. Want iets wat net biologisch is, kan ik goed wezen. Ja, maar meestal is wel vaak van biologisch geen bestrijdingsmiddelen. Maar respect voor het beest of voor het gewas maken. Maar als er nou een stuk vlees is van een beetje fatsoenlijke boer, daar zit ik net bestrijdingsmiddels bij. Die spuit ik net om raak troep in het lichaam van een koe. Dus ja, wist het is een beetje dubbel. En mevrouw, wat had u ingevuld? Hetzelfde als hij, hangt er vanaf. Hier zit Willem Schaarsma, daar gaan we eerst nog verder mee praten. Biologische producten ben beter, Willem Schaarsma, kok van wel 3 restaurants. Ja, nee, net altijd. Nee. En wanneer bijvoorbeeld net? Sorry, wanneer bijvoorbeeld net? Nou, wat die man zei, mijn kei, daar ben geen slechte boeren in Friesland. Maar wie mij zo'n net slachtje zonder antibiotica, of mij antibiotica in het lichaam, daar ben we heel streng op. Dus dat is goed net altijd beter of minder te wezen. Nou, dat is heel nieuwsgierig, want hij is een gast uit Vlaanderen. Die heeft hier een hele duidelijke mening over. Daar zullen we over verder praten en die mening zul je over verbazen. Dan even de laatste. Een betere voedselketen begint bij... Ja, 4 mensen hadden gezegd de boer. Was er iemand hier die had gezegd de boer? Een betere voedselketen begint bij de boer. Dat zullen de meesten tussen voor West hebben. En eens even kijken, wat heeft u ingevuld bij deze vraag? Ik zou invullen de consument. En waarom de consument? Ja, het begint toch vanzelfs bij die cells. Maar is het net zo dat de supermarkt dicteert wat de consument kiezen kan? Ja, maar de consument kan ik vragen. En hoe doe jij dat bijvoorbeeld? Nou, dat is een drege vraag. Nee, dat... Let je erop wat je ons kaf in de supermarkt? Ik let er heel goed op, ja. Wat is dan bijvoorbeeld taboe? Hoe denk je van, nou, dat ken ik echt net keepje, dat is gewoon net goed? Nou, dingen maar zoeken erin en zo, die keep ik net. Maar... Dus geen frisdrank voor jou? Nee. Of energy drink? Nee, zelfs net. En eens even Sjen. Daar zien we het en ik nog goed ha. Bedankt voor deze input en van de meesten thuis ek. En dan gaan we even rond naar uw oren scherm. Zo, daar is die, ja. Dus we hebben een low budget, hè? Dat zul je wel. Zo. En dan wil ik nou graag een on jou vaststellen. En dat is mijn co-host, Joert, Wilbert van der Kamp. Applausje. Gaan we zitten of blijven we staan? Nou, zullen we nog even blijven staan, We blijven nog Wilbert? even staan. Even actieve houding. Jij spreekt Hollands, hè? Ja, ik heb een idee van wat je net hebt gezegd, maar ja. Nou, Voor het rest van Holland. Ja, gelukkig heb ik ook Hollands geleerd. Wilbert, we hebben jou niet voor niets gevraagd. Want vertel eens even zo op het gebied van voedsel, eten, et cetera. Waar ben je actief in? Waar maak je je hart voor? Waar ben je mee bezig? Op een gegeven moment ben ik me gewoon gaan interesseren voor voedsel, omdat ik veel ging koken zelfs. Of zelf, niet, ja, ook zelfs. Vond mijn moeder, maar vooral zelf. En sindsdien ben ik gaan proberen om met zoveel mogelijk mensen te praten die iets met voedsel doen. Dus ik heb een voedselacademie georganiseerd met jonge mensen die allemaal iets met eten hebben. Of ze nou voor Ahold werken, sorry voor de reclame. Of dat ze gewoon boer zijn, of ze nou wetenschappers zijn. Al die mensen met elkaar laten praten. Nou, en dan zie je wat voor verschillen er allemaal zijn. En die antwoorden vind ik daarom ook wel mooi. Dat mensen zeggen, ja, het ligt er maar net aan
wie iemand is, hoe die het doet. En daarna heb ik nog een talkshow in Amsterdam gedaan over voedsel. En daar ging het dan altijd over ondernemerschap. Dus wat kan iemand die echt een product maakt, wat voor verschil kan diegene nou maken? En ik vind het altijd interessant om niet alleen maar in zwart-wit te denken. Dus niet biologisch of niet biologisch, maar te kijken wat zit er nou allemaal tussen en wat zijn de mensen erachter, wat zijn de verhalen erachter en hoe kunnen we de wereld uiteindelijk veranderen en beter maken voor zover dat nodig is. Fantastisch, bedankt. Geweldig. Ik ben hartstikke blij dat je er bent. De eerste gasten zijn voor jou, dus please take it away. Wilbert van der Kamp. Yes, dankjewel. Nou, allereerst ook namens mij, leuk dat jullie er allemaal zijn. We gaan in gesprek met 4 mensen hier op de bank. En als je kijkt naar voedsel, dan is het zo dat het ergens begint. Over het algemeen bij de boer. En die boer krijgt misschien een zaadje, maar die stap daarvoor die gaan we niet bespreken. Maar dan komt het via allerlei stappen uiteindelijk in jullie mond terecht of in iemands anders mond. En met die mensen ga ik praten. En graag wil ik uitnodigen, en ik ga ze daarna aan jullie voorstellen. Albert Kooi, Janko Heida, buurvrouw Dirkje en Sarah Vroen. Applaus alsjeblieft. Nou, dan hebben we gelijk een volle bank, volgens mij. Albert is er nog niet. Oh jawel, die komt eraan. Ja. Ja, want ik heb jullie allemaal bij de voornaam en achternaam genoemd. Maar jij hebt ook een achternaam, neem ik aan. Want buurvrouw zal niet je voornaam zijn. Want wat is je achternaam? Brouwer de Koning. Ja, en ik had het net over die keten. En die begint natuurlijk bij de boer en die eindigt bij de consument. Waar sta jij in die keten? Ja, ik sta vrij aan het begin. Of tenminste, dat denk ik. Mijn koeienmelken produceren melk. Ja? Dus daar begint het verhaal bij mij. En langzaamaan begonnen, heel klein, een beetje groter. En nu nog steeds heel klein voor de rest van de mensen, denk ik, met mijn 12 koeien. Ja, 12 koeien, want dan zeg je, nou, ik ben klein begonnen. Hoe klein was dat dan, als je nu op 12 zit? Ja, we zijn getrouwd. En toen zeiden mijn ouders van, wat wil je op je op je trouwerij? Nou, ik zei, gewoon koeien. Nou, en toen, ik werkte op OK in een Sneek ziekenhuis. En wat wil je op je trouwerij? Nou, ik zeg, nog wel één. Dus vandaar zijn er 2 binnengekomen. En die hebben we laten afkalveren. En uiteindelijk ben ik begonnen met melken. In de koffie lekkere melk, dacht ik. Maar mijn moeder zei, ik maak er kaas van. Dus zo is het ontstaan. Ja, en die producten kunnen mensen hier ook proeven. Dus mocht je het nog niet hebben geprobeerd, loop daar straks even heen en proef het even. Laten we doorgaan naar de volgende. Sarah, waar sta jij in de keten en wat doe je? Ik denk dat ik overal sta. Ik denk dat de meeste van ons ook consument zijn. Dus ik ben consument uiteraard. Maar daarnaast, mijn man die is melkveehouder. Dus we hebben ook een melkveebedrijf. En ik werk veel met de visserij. Dus ik ben zelf geen visser. Want ik word al zeeziek als ik de haven uit ben. Of voordat ik de haven uit ben, zelfs vaak. Maar ik heb ook wel in die zin zicht op die kant van de productie. Ja, daar gaan we het ook wel over hebben. Want natuurlijk landbouw en fruitteelt, dat is iets waar iets speelt. Maar ik ben ook wel benieuwd naar die verschillen. Dus daar gaan we het zeker ook over hebben. Albert, je hebt daar ook een microfoon. Ja, sommige mensen zullen jou kennen, anderen misschien niet. Maar voor de mensen die jou niet kennen, wat doe je en waar sta jij in die keten? Nou, ten eerste ben ik kok. Dat ben je, dat blijf je. En ik heb mezelf eigenlijk afgevraagd van... wat eten we eigenlijk? Dus ik maak me druk als kok over ons eten. Dat is eigenlijk het belangrijkste. En met die gedachte heb ik eigenlijk een beweging in gang gezet. En dat heet Dutch Cuisine. En die Dutch Cuisine is gebaseerd op 5 principes. Want volgens mij kan iedereen 5 woorden onthouden. En als je die 5 woorden nou onthoudt, dan kan jij, dat is die consument die dan zeggen, het verschil maken. Ja. En jij zegt, nou, ik ben een kok die me er druk over maakt. Ben je wat dat betreft uniek of heb je het idee dat heel veel koks dat doen? Ja, ik ben uniek natuurlijk, maar dat is volgens mij iedereen in de wereld. Maar, dat is toch fijn voor het hele publiek ja, toch, of niet? om te beseffen? Ja. Een mooie avond. Ja. Maar nee, er zijn gelukkig echt wereldwijd echt fantastische koks die op het hoogste niveau nadenken over het eten. En die kunnen het verschil maken. En het verbaast me dan daarom wel eens weer dat veel gewone koks die we allemaal zien werken, waar we gaan eten. Maar wij zijn zelf natuurlijk als consument ook kok. Hoe weinig we eigenlijk echt weten van het eten. En het eten en de ingrediënten en de producten die we kopen. En dat wij eigenlijk programma's als de Keuringsdienst van Waarde nodig hebben. Of de overheid nodig hebben ons te vertellen van... Weet je wel hoeveel suiker in ons eten zit? En ik van hallo, wake up jongens. Ja, je had misschien ook de ingrediëntenlijst kunnen lezen. Ja, precies. Weet je hoeveel
benamingen er voor suiker zijn? Geen idee, weet jij het? 56. 56, ja. Ja, en die meneer die hier suikervrij had, die kennen ze misschien ook niet alle 56? Ongeveer wel. Nou ja, Precies. dus dat is een mooie uitzondering. En dat dan bijvoorbeeld in brood al 3 soorten suikers gebroken worden. Ja, ja, nou en daar gaan we het nog veel langer over hebben. Maar eerst de laatste gast, Janko. Stel jezelf even voor en ook voor jou hoor ik graag weer waar je staat in de keten. Ja, Janko Haida van De Streekboer. Tenminste, zo leg ik het meestal uit. Ik ben ik zie mezelf als een verbinder. 3 jaar geleden begonnen ook als consument natuurlijk gewoon van... ik wil anders eten. Last van klachten. En ik heb een geneeskundige achtergrond, zeg maar. En dan kom je er eigenlijk achter dat je in de supermarkt zeg maar, gewoon heel weinig... verder komt, zeg maar. Dus dan ga je op zoek. En ik ben in aanraking gekomen met boeren bij mij in de buurt. En daar was ik door gefascineerd. Dus dat eigenlijk gewoon zo simpel is. Dat we gewoon die connectie zo zijn verloren met de basis zeg maar, van het voedsel. Dat vind je gewoon niet meer in een supermarkt. En nou, dat was eigenlijk de reden dat ik dacht van... Wat hebben we eigenlijk in de regio? Wat is er eigenlijk te verkrijgen? En dat bleek eigenlijk gewoon een compleet assortiment aan producten te zijn. Dus gewoon alles waar we gewoon vandaag de dag van kunnen leven. Ja. Alleen is het nog heel minimaal georganiseerd. Ja. Ja, dat probeer ik met de mensen weer te verbinden. En te kijken zeg maar, welke schakels daar voor nodig zijn. Ja, want dat is ook wel interessant. Dat is een beetje het eerste deel waar we het over gaan hebben. Is nou die macht en die keten en het willen veranderen en ervoor zorgen dat het beter werkt. Ligt die nou bij de consument of ligt die bijvoorbeeld bij de boer? En volgens mij wat jij zegt, die verbinding die is het allerbelangrijkste. Maar verbinding is ook weer uiteindelijk een leeg woord. Want we moeten het nog wel gaan doen met z'n allen. Want Sarah, jij zegt van nou, zowel in de visserij als in de melkveehouderij, die wereld zie ik. Wat zijn de problemen die je daarin ziet in die verbinding die er is tussen boer en consument? Nou, ik denk wat jij net ook zegt, hè, je bent die verbinding kwijt. Vroeger had je allemaal wel iemand in de familie die een boerderij had of die iets in met voedselproductie. En dan ging je in de zomer vanuit de stad ging je leuk logeren bij de boer en dan kreeg je daar allemaal wat van mee. En dat heb je gewoon veel minder. Je hebt veel minder families waar boeren en vissers actief zijn. Dus dat is eigenlijk een soort van beginsituatie. En daarnaast is het hele proces van voedselproductie vaak zo ingewikkeld gemaakt dat je als producent zijnde ook weer heel moeilijk dat contact herstelt. En je kan absoluut leuke dingen organiseren. Ook als boer. Hè. Jij doet dat denk ik ook heel erg actief met je producten. Maar dat kost wel veel tijd en energie. Ja. En dat maakt het wel eens lastig. Ja, want Dirkje, jij hebt 12 koeien, dus daar ben je al wel aardig wat tijd aan kwijt. En dan daarnaast neem ik aan dat op jouw plek dat er ook zeker wel mensen op bezoek zullen komen. Ja, heel veel. Heb je daar altijd wel de tijd voor? Want je moet ook gewoon dat bedrijf aan de ren houden. Ja, dat is soms lastig, maar daar moet je tijd voor maken, vind ik. Want de verantwoordelijkheid ligt niet alleen bij de consument. Je moet ook de consument de gelegenheid geven om bij je te kunnen komen kijken en het product te kunnen beoordelen. Ja. En ik merk gewoon, ik heb ook heel weinig tijd, maar het geeft je ook heel veel energie. Als ik 2 koks krijg van een restaurant en die komen met mijn moeder dan in dit geval kaas maken en zij stellen een vraag. Hey, daar loopt een koe met horens, is dat dan een stier? Dat vind ik dan geweldig. En dan denk ik, oké, dit is zinvol dat zij hier komen. En je merkt gewoon, je kan vertellen over je bedrijfsvoering, je bent transparant. Ben je biologisch of niet? Dat vervalt compleet. Want ze zien gewoon hoe je het doet. En de ingewikkeldheid van producten is niet aan de orde. Want ze kunnen gewoon zien wat je doet. Bij een grote fabriek gaat het een buis in. En ja, wat er dan mee gebeurt, daar heb je geen idee van. Nee. Maar jij kan mensen dus echt weer laten zien hoe het dan werkt? Ja, ik kan echt laten zien en ik vertel ze dat ook. Daar zijn geen geheimen voor. Dus, en ook onder zuivelboeren onderling is ook veel contact. Dus dat is ook hartstikke leuk. En daardoor maken we onszelf sterk. Maar ik vind het ligt niet alleen aan de consument. Maar het ligt ook aan de boer. Hoe staat hij erin? Wat wil hij laten zien? En hoe gaat hij met zijn bedrijf om? En dat is leuk om die transparantie te bieden. Precies, ja. Ja, want Albert, jij bent uiteindelijk als kok natuurlijk doorgeefluik. Want je hebt je voegt waarde toe. Maar je vertelt ook van jou weet ik dat je die verhalen van de boeren ook vertelt. Maar hoe doe je dat? En komt het ook altijd aan als mensen bij jou komen eten? Je probeert natuurlijk zoveel mogelijk transparant te zijn. Vandaar ook dat ik het eenvoudig gemaakt met
5 woorden om te kijken. Het is niet alleen maar de transparantie, het is niet alleen maar wat we denken te weten over eten, maar ook gewoon waar het eten vandaan komt en wat verpakt en niet verpakt wordt. Het is steeds vaker, kijk, als we nu praten over vis, praten over boeren, over koeien, over melkproducten. Maar dat is een gedeelte waar we nog best wel een grip op hebben, denk ik. Ja. Maar de rest van de dag eten wij zoveel verpakt eten, waarvan we niet weten wat erin zit. En waar we door de marketing, met name door de voedingsmiddelenindustrie, denken dat wij dingen eten die gezond zijn. Ja. Dus we zullen gewoon besodemieten waar we bij staan. En we trappen er nog in ook. Ja, dus die anonimiteit van een product, het feit dat je eigenlijk niet echt meer iets herkent of eigenlijk niet echt weet wat het helemaal precies is of waar het vandaan komt, dat is ook een probleem, zeg jij. Ja, dat is één probleem. Maar ik denk dat het ook gaat over het zelf koken. Ja. En dan praat ik niet alleen over professionele koks, restaurants, vanzelfsprekend. Hoewel daar al niet meer echt gekookt wordt. Natuurlijk heel veel restaurants waar natuurlijk ook kant-en-klare producten worden gebruikt. Maar mensen zelf thuis ook steeds makkelijker halffabrikaten kopen, kant-en-klare producten kopen. En zelfs zo'n professor Rosanna Hetzenberger die notabene in Zomergasten durft te zeggen dat je kan beter zelf piano spelen dan koken. Ja. En dan denk ik aan Maarten van het Hart die dan daarop reageerde. Ja, zet een cd op en ga zelf koken, weet je. Het tastbaar, het maken van eten. Als je een hele drukke dag hebt gehad, in welk niveau je werkt en waar je ook werkt, hoe lekker is het om gewoon een ui schoon te maken en uit te snipperen, gewoon te koken met producten. Het bewustzijn van een seizoen, een van de mooiste aspecten die Nederland heeft, is, behalve de mooie natuur en zeker in Friesland ook de boerderijen, is het besef dat wij seizoenen hebben. Ja. En we praten vaak over seizoenen. Weet je, 4 seizoenen. Nee, dat is de jaargetijd, dat is Vivaldi. Nee, we hebben 880 seizoenen. Elk product, elke groente, elke kruid heeft zijn eigen seizoen. Ja. Weten we natuurlijk niet meer. Nee. Dus en dat is zonde dat het allemaal weg is. En die anonimiteit, daar hebben we het ook over gehad, dat een probleem is. En Sarah, ben wel benieuwd hoe jij dat dan ziet. Want in de landbouw en in de bijvoorbeeld kruidenteelt, maar ook wel in de groenteteelt en verder. Daar zeg je van, daar is zoveel diversiteit, we hebben er geen idee meer van. Is dat heel anders in de visserij? Nou, ik vind het sowieso wel leuk wat je zegt, hoor. Want mensen zijn vergeten om te koken. En wij hebben dus... mijn man is melkveehouder en daarvoor was ik ook gewoon... je koopt wat in de supermarkt. En toen op een gegeven moment kregen we vlees van onze eigen koeien. En dan moet je dus echt weer opnieuw leren koken. Want een entrecootje van de slager is hartstikke lekker. Maar er zit zoveel vlees aan een koe, waarvan ik dus een aantal jaren geleden echt geen idee had wat ik ermee moest. Ja. Dus dat is ook wel een proces geweest, waar je inderdaad zelf weer in de keuken leert staan. En oké, dit moet sudderen, dus daar heb ik echt tijd voor nodig. Ja. Daar heb je helemaal geen tijd voor nodig. Oh, kijk, vertel. Het maken van een bouillon of suddervlees, dat kost 1 minuut. Ga daarna je laptop, je e-mails zien. Ga televisie kijken, zet muziek op. Ja. Je hoeft er niet naast te zitten. Het kost helemaal niet veel tijd. Maar die vaardigheden die zijn we dus ook wel een beetje kwijt. Hoewel ze helemaal niet zoveel tijd kosten. Maar... En ook het feit dat je vlees, als je dat in de keuken hebt liggen, dan gaat het op een gegeven moment gaat er wat verkleuren. En in eerste instantie, dat is helemaal niet erg. Het is niet dat het dan bedorven is. Maar je bent het gewoon niet meer gewend. Dus je schrikt daarvan. In de vis denk ik dat dat ook zeker het geval is. Je hebt natuurlijk ook wel seizoenen voor vis. Nu is het wel zo kijk, er zijn heel veel verschillende soorten visserij. Dus voor iedere visserij is dat weer anders. Er zijn ook producten die gewoon het hele jaar door gevangen worden, uiteraard. Ja. Maar ook daar geldt dat het klaarmaken, dat is tegenwoordig echt bijna een soort van skill die je op je cv kan zetten. In plaats van dat het gewoon dagelijkse kost is. Ja, want wie hier in de zaal kan een haringje schoonmaken zelf bijvoorbeeld? Want de haring is dan niet per se de meest moeilijke vis misschien. Ja? En een harder, wie van jullie heeft wel eens een harder schoongemaakt? Ook, ja, de kok. Ja, ook wel toch, Albert, hè? Ja. Nou, ik kan uren doorgaan, je moet me stoppen. Ja, ik zeg zo stop. In de koksopleiding, er wordt wel een keer een vis gefileerd, maar een haring schoonmaken. Maar het bewustzijn waarom je haring alle minuut moet schoonmaken en niet kant-en-klaar moet kopen, omdat hij dan daarna geoxideerd gaat worden, is zo belangrijk. Dus het gaat niet alleen dat je het kan klaarmaken, maar waarom je het klaarmaakt en de manier waarop. En dan het over vis hebben, het moet helemaal niet gefileerd worden. Vis moet je in zijn geheel bereiden. Oké. Nou, dus dat hebben jullie in ieder geval allemaal weer iets geleerd vanavond. Ik zou denken, de oplossing voor zo'n probleem als dit, want
het probleem is volgens mij ook heel erg de afstand die er uiteindelijk is tussen boer en consument, of tussen product en consument, of kennis en consument. Zou kunnen zijn dat je zegt, maar we gaan helemaal op de regionale tour. We halen het eten van dichtbij. En daardoor is er veel minder een kloof te overbruggen. Hoe zie jij dat? Is dat regionale eten echt een oplossing? Ja, kijk, in het begin begint het een beetje natuurlijk als een idee van kan het überhaupt? Het is eigenlijk al een beetje gek dat het daar voor het eerst weer eens over na te denken. Maar ik begin wel steeds beter te beseffen dat daar de oplossing wel ligt. En vooral waarom zijn we zo over voedsel aan het nadenken? Waarom willen we zo graag, of waarom houdt het ons zo bezig? En volgens mij ligt daar wel een belangrijk punt, is dat het vertrouwen achter dat voedsel zeg maar enorm geschaad begint te raken. Ja, of misschien al wel is. Maar we weten nog niet zo goed waarom. Langzamerhand komt dat nu steeds meer. Mm-hmm. En daar komt steeds meer aan het licht dat het systeem wat we met elkaar hebben opgezet, waarin we voedsel produceren, voor de grote markt, voor de voedselzekerheid, voor de hygiëne en noem maar op, dat eigenlijk allemaal mazen heeft die onze maatschappij eigenlijk toch wel afbreken, kun je misschien wel zeggen. Maar kan je eens een voorbeeld geven daarvan? Nou ja, kijk, als je hoort dat onze melk bijvoorbeeld, dat daar de eiwitten en de vetten zeg maar worden verkocht en dat we ondertussen palmolie importeren en dat in de grote fabrieken waar het in de buis gaat, dat het echt als een handelsproduct wordt en er wordt palmolie aan toegevoegd en dat is dan onze melk. Ja, dan zeg maar, dat maakt het verschil volgens mij in koop je het bij een boer die in eerste instantie gewoon een fantastisch mooi product heeft, of geef je het aan iemand die daar handel mee wil bedrijven en daar zoveel mogelijk geld uit wil halen. En dat zeg maar in elk categorie, in vis natuurlijk ook, van als we bewust zijn van de true price van een product. En dus als wij met z'n allen heel graag een palmolie willen gebruiken, zeg maar, wat is dan de schade daarachter? Als we daar bewust van zouden zijn als consument, dat maakt voor mensen de overtuiging, zeg maar, van oké, dan haal ik het liever van een bron waar ik wel vertrouw. En daar ligt volgens mij de sleutel in de regio. Ja. Dus die echte prijs doorhebben. Van wat kost het nu eigenlijk? En dat is in de regio wat makkelijker te doorgronden hoe dat in elkaar zit. Nou ja, en stel je had alleen die regio. Ja. Stel je had alleen onze provincie, ons land. Ja. Wat zouden we dan kunnen eten, zeg maar? Nou, dan kom je op het geval dat je gewoon niet zoveel vlees kunt eten zoals we nu eten. En dat maakt de waarheid, zeg maar, duidelijk. Dat we onze aarde veel te veel opbruiken, zeg maar. En datzelfde geldt gewoon voor heel veel voedsel wat we nu gebruiken. Dus als je het weer naar een overzichtelijke schaal terug zou brengen, dan creëer je, zeg maar, ook weer voor de mensen weer een beetje het besef en begrip voor waarom we iets eten, in plaats van de hele marketing die erachter zit van een bedrijf die gewoon iets wil verkopen. Ja, want Albert, jij, Dutch cuisine, daarmee zeg je eigenlijk al, min of meer regionaal eten. Als Janko het dan heeft over die echte prijs, het beseffen van nee, dan moeten we misschien minder vlees of geen vlees meer gaan eten. Speelt dat ook een rol daarbinnen? Ja, zeker. Ik bedoel, eigenlijk is het begonnen met 80-20. Dus dat 80% het eten moet bestaan uit de plantaardige producten, dus groenten uit je regio, koude grond, geen kassen, vanzelfsprekend biologisch. En die garnituur die we erbij willen hebben, dat bestaat dan uit dierlijke producten. Dat is eigenlijk de basis van... En garnituur is echt die 20% van dat bord maximaal, dat is je vlees. Ja, want is dat gezond voor onszelf als mens. Hè? Max 75, 80 gram vlees of dierlijke producten, inclusief melk en kaas, is goed voor je, meer niet. Nee. Maar het is vooral belangrijk, inderdaad, wat Janko ook al zei, is ook voor de aarde. Dus als wij te veel eten, en het gaat dan niet over die week zonder vlees, maar het gaat over geen dierlijke producten. Ja. Dat is goed voor ons. Dus die balans moet weer terugkomen. Daar gaan we zo meteen nog veel langer over hebben. Ongeveer 10 minuten, maar niet met jullie. Want dit gesprek gaan we een beetje afronden. Maar wat ik nog wel fijn zou vinden is... waarvan je denkt, nou, als mensen dit zouden gaan doen... dan maakt het al een verschil. En er zijn natuurlijk een aantal dingetjes langsgekomen... zoals weer zelf gaan koken. Maar als jullie nog 1 ding zouden kunnen noemen... dan denk ik dat de zaal nog meer geholpen is. Dus ik weet niet van wie van jullie er wil beginnen. Nou, ik wil wel beginnen. Ik zou zeggen van, kom er maar langs. Dan laat ik het je zien. Ik merk dat als mensen bij me langs zijn geweest... het enthousiasme er komt, maar ook blijft. Top. En
Nou, dat wil is ik. duidelijk. Dus allemaal naar de boerderij. Of zometeen naar die kraam, daar proeven. En dan ga je sowieso naar de boerderij. Sarah? Ik zou zeggen, put your money where your mouth is. Dus echt, ja, als je dingen belangrijk vindt, zorg dan ook dat je echt oprecht op het moment dat je in de winkel staat of dat je langs een boer rijdt waar je wat kan kopen, doe het gewoon. Ja. Want op het moment dat die markt ook toeneemt, dan wordt dat vanzelf een beweging. En ik denk wel dat dat een belangrijke, richtinggevend iets is. Ja. Dus in die zin die consument wel ook aan zet om te kopen wat hij zegt dat hij wil Ja. hebben. Dus ook echt een rol voor ons allemaal. Ja. Dus, en Albert? Ja, wat ik al gezegd heb, ik denk dat het belangrijkste is dat je zelf kookt van echte producten, onvoorbereid, no processed food. Ja. En leer de seizoenen kennen. Ik denk dat dat in Nederland het allermooiste is. Top. Ja. Janko? Ja, volgens mij is voor iedereen die iets wil veranderen, daar moet je eerst energie in steken. En dus wil je echt oprecht anders gaan eten, wil je uit je regio gaan eten, ga het eens proberen. En stop daar eens een 2-3 weken tijd in. Ja. En kijk, zeg maar, of je dat wilt volhouden of niet. En wat ik zie is eigenlijk dat als mensen inderdaad, net als wat Dirkje zegt, als je 1 keer begint, dan draait het niet weer om. Nee. Dus steek 1 keer voor een aantal weken die tijd erin en ga ervoor. Top. Nou, je wilt niet meer anders, want als je flauw uit de winkel koopt, dat is gewoon echt niet eten. Nee, dus nogmaals, ga zo meteen daarheen. Ik wil jullie allemaal hartelijk bedanken en graag nog 1 keer een groot applaus. Ja, Marianne. We gaan naar jou. Even heel wat oors als eten. Ik zag hier al de hele tijd vrouwen zitten die hele mooie dingetjes aan het maaien binnen. Waar ben je en wat maait je? Ja, ik ben Kobe Flapper en wij maken draakjes. En mijn boervrouw zal laatst even vertellen waarom wij die draakjes maken. Maar de aanleiding weer dat er een opvangwedstrijd in Leeuwarden op de hele constaten. En toen betocht Elske Riemersma liet wij een verbinding maken, eten verbindt. Dus we hebben Meet and Eat organiseren. En daardoor hebben we een protte mensen kennenleerd. En dan verdiepen ze ook in de cultuur van de mensen. En op het stuit is Afghanistan heel bot in het nieuws, omdat het is een land in oorlog. En Nederland stuurt toch mensen waarom die het uitprocederen binnen. En Nederland is daar heel streng in. En er is nou een landelijke actie dat wij Malco zo volle mogelijk handtekeningen samelen. En die brengen we naar staatssecretaris Harbers op 30 mei. En het weekend ervoor, takken weken, dan hebben we een actiedag in Leeuwarden. Dat is onder het Strijdfestival. Dus hebben we een heel soort mensen gevraagd om een handtekening te zetten om geen mensen naar Afghanistan te sturen. En het symbooltje van die actie is deze draak. Ja, want een draakje is in het Fries voor vlieger. Draak. Dat is wel even wichtig om te weten, want mensen denken nou wat best aan het maaitje. Ja. Vliegertjes dus. Want mensen naar Afghanistan waarom sturen is gevaarlijk. Dat is heel gevaarlijk, want binnen haast alle weken wel 12, 13 keer zelfmoord ontslagen en ontploffingen. En het gaat om bijen en squallen en journalisten. Verleden weekend nog een journalisten daar. En wij sturen ze gewoon daarheen. En moest dus nagaan wat het maar de mensen doet die hier zitten en die wachten je op uitsturen te worden naar een land waarvan ze zeker weten dat het haar deer worden zal. 75% van de mensen die het echt waarom gaan, die zijn al opnieuw op een vlecht. Nou, en daar werken wij dus aan mee. Dus wij vinden dat het dus net kan. Het is op Syrië nou het gevaarlijkste land op de wereld. En wat kan mensen hier van de jonge dwan? Wij hebben hier handtekening formulieren. Daar kun je een handtekening op zetten. We hebben informatie. Er staat onder andere op hoeveel ontslagen de Oudere West hebben, maar hoeveel deden. Takkenwieke Sneun is de hele dag een actiedag. We staan dus op het Ceylon. En we vragen mensen dan ook om te tekenen. En jongens, om zo'n uur is er bij Slieker een hele speciale film onderkomen. Ik ga jij dat die echt de moeite waard is. En wij hopen dat er zo volle mogelijk mensen ook komen. Dus je kan ook een flyer meenemen van de film. Je kan ook online tekenen. Dat is ook heel handig. Dat is op www.stuurzenietterug.nl. Oké, ik zal nog even naar de buurvrouw. Want de buurvrouw die gaat vertellen waarom vouwen jullie vliegers? En jij verstaat Nederlands, maar je spreekt Engels terug, begreep ik. Okay, this is Zarmina Haidari. And maybe you asked that what is the meaning of this kite? Yes, that was the question. Yeah, the kite is the
traditional sport in Afghanistan. So why we are using in here for the action? So it means a symbol of freedom. That's why you are using for the action. Okay, and you have with a pin on the back. I see people with kites over there and over there. People can get a kite from you? Yeah. As a symbol? Yeah, sure. Why not? And only when they sign de petitie? Ja. Oké, dus wilt u zo'n mooie vlieger en wilt u deze actie steunen? Kom dan vooral even langs deze tafel. Dank jullie wel. Ik loop even verder, want er staan hier natuurlijk allemaal leuke kramen. En ik ga even hierheen. Ik denk dat ik even hier tussendoor ga. Oh jee. Ik ben hier bij Dr. Plant aanbeland. Hi. Sorry, ik jaag ook iemand weg volgens mij. Wie ben je en wat is jouw concept? Ik ben Esther Donat en ik heb de kiosk op de Prins Hendrikbrug. En daar ben ik Dr. Plant begonnen. Omdat een groot deel van de bevolking een plantaardig eetpatroon aanneemt. En wij willen de mensen kennis laten maken dat lekker eten niet altijd van dierlijke producten hoeft te komen. En ons motto is dan ook wat we proberen uit te dragen en te laten proeven. Dat je bij ons eigenlijk vergeet dat je veganistisch eet. Want er staat hier van alles en je vergeet dat je veganistisch eet. Wat hebben jullie allemaal... want ik zag ook mensen met burgers en zo. Ja, wij maken burgers van zwarte bonen, kikkererwten, van plantaardige producten. Daar doen wij kruiden doorheen. Wij maken verse guacamole. Elke burger heeft ook zijn eigen saus. En die ik hier op dit moment verkoop, die maken wij zelf. Wij hebben ook eventueel de Dutch Wheat Burger. Dat is een burger met zeewier. Maar die kun je in principe gewoon bestellen. Hoe smaakt, even tussendoor, hoe smaakt zeewier? Zilte smaak heeft dat. Het smaakt naar de zee. Oké, bijzonder voor een burger. Ja, klopt. En ik zie daar ook een meneer met een heel spannend shotje, sapje. Wat is dat? Dat is een gembershot. Dat doe ik in de slow juicer. En dat is met gember en citroen en kurkuma. En dat bevat heel veel antioxidanten. Het is heel goed voor je afvalstoffen. Het is weerstandopbouwend. Dus het is ontstekingremmend en ontzettend goed voor je maag. Nou, ik zou zeggen allemaal proberen. Volgens mij, dankjewel. Wij gaan terug die kant op, volgens mij. Ja, want ik sta hier ondertussen bij de band. Hola, ¿cómo está? Hola, muy bien, ¿y tú? Muy bien, cabrón, muy bien. En dat was ongeveer al het Spaans dat ik ken, net geleerd. Ik sta hier met Dave Mochilero y su Candela. Dave, we kunnen al horen, ook aan het Spaans wat je net gebruikte. Jullie spelen vooral Zuid-Amerikaanse en Caribische muziek, klopt dat? Ja, dat klopt. Wij spelen Cuban classics, cumbia en rumba. Nou, wat gaan we zo meteen van jullie horen? We gaan zo meteen mijn nummer No Tengo Dinero. Dat betekent ik heb geen geld. I don't have money. Nou, wie nog een muntje heeft voor Dave en zijn band, ze zijn helemaal blut. Voor die mensen die wil graag gewoon dansen, de dansvloer is open. Hè? En ons motto is dance like nobody is watching. Goed, dans alsof niemand kijkt. Nou, iedereen staat zo meteen op. Applaus voor de band, Dave Mochilero y su Candela. La vida pasa y nosotros seguimos aquí. Hoy no tengo dinero para comprar lo que quiero. La vida pasa, la vida pasa, la vida pasa y yo
un sillón. Espero a que la luna sonría, espero a que el sol acerca mucho menos la lejanía. Bonita vida miserable y perdida me estás haciendo brujería, que no me gano el premio. Alma mía, ¿qué será si no salgo a buscar? Si no escuchan la verdad. Oh, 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 y no tengo dinero, no tengo dinero, y no tengo dinero, no tengo dinero, y no tengo dinero, no tengo dinero, y no tengo dinero. Sí. Quiero un beso tuyo sincero, quiero llorar y no puedo parar, quiero llorar y no puedo esperar, quiero, oh, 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 que no me gano el premio. Alma mía, ¿qué será si no salgo a buscar? Si no escuchan la verdad. Oh, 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 y no tengo dinero, y es pena. Tengo dinero para comprar lo que quiero. No tengo dinero y no tengo dinero. Comprar lo que quiero. No tengo dinero, hoy no tengo dinero. Ay, no tengo dinero. Para comprar lo que quiero. Y no tengo para comprar lo que quiero. Para comprar lo que quiero. Para comprar la felicidad. Lo que quiero. Dave Esu Candela, hartelijk bedankt. En we horen jullie straks weer. Ze zijn nog niet uitgespeeld. Mooi. We hebben gesproken over mensen die voedsel maken, produceren, verwerken, doorgeven. Maar er is natuurlijk veel meer rondom voedsel. En het leek ons ook leuk om te spreken met mensen die van voedsel hun werk hebben gemaakt, maar niet zozeer produceren of bereiden. Daarom hebben we hier zitten Hiske Versprillen en Martin Aukes. Martin Aukes is voedselfotograaf. Hiske Versprillen, jij werkte tot voor kort voor het Parool. Ja, ik werk nog steeds voor het Parool. Je werkt nog steeds voor het Parool, Ja. daar schrijf je restaurantrecensies voor. Ja, dat klopt. Je hebt ook de Tegel, een journalistieke prijs gekregen omdat jij erachter kwam dat een Amsterdams biefstukkenrestaurant paardenbiefstuk serveerde al tientallen jaren in plaats Helemaal waar. van runderbiefstuk door DNA. Lekkere biefstuk trouwens. Ja, niks mis mee met paardenbiefstuk. Nee. Morgen allemaal paardenmeisjes in mijn inbox.
Maar goed. Hiske, jij gaat nu ook voor de Volkskrant schrijven. Ja, vanaf deze zomer stap ik over. Ja. Van waar de overstap naar de Volkskrant? Ja, nou ja, op zich is dat proefwerk, heet het dan, hè, in het Parool, is een hele mooie plek. Dus het heeft me echt ook wel wat hoofdbrekers gekost of ik die overstap wel wilde maken. Maar het was uiteindelijk toch, je wilt een keertje buiten die ring kijken. Er gebeurt zo ontzettend veel in Nederland. Ja. En ja, Amsterdam is ook maar Amsterdam. Inderdaad, dat zeggen wij hier al jaren. Als we eens even gaan kijken naar hoe jij schrijft. We hebben even wat op een rijtje gezet. Dit is bijvoorbeeld... Oh jee, niet alleen maar lelijke dingen, hè? Nou ja, over het restaurant Spingaren. Oh, dat was heel erg. De zelfgemaakte worst is ranzig. De mosselen zijn rubberig als leeggelopen ballonnen. Het toetje doet denken aan het bedje van een ziek konijn. Bij vertrek gris ik een salmiaklolly uit de trog. Het is veruit het beste dat ik die hele avond eet. Ja, dat is toch vernietigend. Ja, maar het was ook wel... je hebt nu de recensie... Mijn slechtste cijfer ooit Ja, wat kreeg dit restaurant? Een 3 was het. Een 3. En het was echt om woedend van te worden. Ja. Zo slecht, zo'n afzetterij. Zulke grote verhalen met mooie woorden over duurzaamheid en ambacht. En dan, ja, daar word ik ontzettend kwaad van. Dan voel ik me, juist omdat ik zo van eten en van ambacht en van goede producten hou, kun je me echt niet bozer krijgen dan met zo'n opgeblazen verhaal en dan zulke rotzooi voorzetten. En wordt jou dat in dank afgenomen door bijvoorbeeld dit restaurant? Nou, ik ben zelf van mening dat je als journalist schrijft voor je lezers. Hoewel je natuurlijk een verantwoordelijkheid hebt tegenover je onderwerp. Om dat zo goed mogelijk en zo integer mogelijk neer te zetten. Dit restaurant heeft er trouwens op gereageerd met een soort van marketingactie, waarbij ze tegen mensen hebben gezegd: jullie mogen tot het eind van het jaar gratis bij ons komen eten. Om zelf te proeven wat jullie ervan vonden. Dat vond ik op zich nog best wel slim. Hoewel ik ze eerder had aangeraden om te stoppen. Of misschien een aantal mensen te vervangen. Maar niemand krijgt graag een slechte recensie. Nee, maar jij kan wel zo'n tent maken of breken. Als jij binnenkomt, zie je dat ze dan schrikken? Of ga je vermomd? Ja, met zo'n, net als jij, weet je wel. Met zo'n, een baard, ja. Nee, ik word eigenlijk bijna nooit herkend. Mijn voorganger, Johannes van Dam, die zag er vrij opvallend uit. Maar ik ben zelf, ik ben gewoon een heel normale vrouw. Dus ik zet mijn bril op en mensen weten niet wie ik ben. Ja, kijk eens aan. Nou, zelfs in Amsterdam, dat nog lukt. Ja. We kijken even naar een andere recensie. Dat een chef een menukaart volzet met zo'n berg opgeblazen onzin, maar te beroerd is zijn eigen slaashuis te maken, Michelinster of niet, dan ben je in mijn boekje gewoon een prutser. Over welke chef-kok zei je dit? Nou ja, ik ben altijd, daarom vind ik dit soort dingen ook altijd ongemakkelijk. Mm-hmm. Omdat ik kan mijn eigen keuzes heel goed verantwoorden, maar ik vind het altijd lelijk om mensen achteraf nog trappen na te geven als ze toch al zo... Ja, maar nu moet jij met de billen bloot als restaurantrecensent. Ja, maar ik kan je zo vertellen waarom ik dit opgeschreven heb. Maar ik vind het niet netjes om nu ook nog hier allerlei namen te gaan noemen. Oké. Maar waarom heb je het zo opgeschreven? Want het Americain is een beroemd restaurant, CQ Bar, midden in Amsterdam. Het is het mooiste restaurant van Amsterdam. Het is aan het Leidseplein. Het is Art Nouveau, Jugendstil ingericht. Prachtige zaak. En het is gewoon zo'n grote frustratie dat het daar niet lukt om daar een fijne plek neer te zetten voor Amsterdammers. En er was nu met heel veel poeha een nieuwe chef aangetrokken die dat dan zou gaan doen als signature chef, zo heet dat dan, hè, als je zelf ook nog een andere zaak hebt. En het was gewoon niet goed. Er waren allerlei... meneer Kooi had het net over halffabrikaten in keukens. Het was een en al dingen uit pakjes. En dan wel op de menukaart. Dat is dus weer zoiets. Dan wordt er wel op de menukaart gezegd, we vinden onze producenten zo belangrijk. En dan gaat het over het hoeven-ei. Dat is alles. Er staat dan ook nergens dit is met kip. Er staat overal, dit is met hoen. Dat ik denk, oké, het is met hoen. Staat er een hoeven-ei. Ik bel altijd de chef op, achteraf om dingen te checken. Dus ik vraag, een hoeven-ei, wat is een hoeven-ei? Ja, zegt hij, dat is vers gelegd. Ik zeg, ja, dat is met de meeste eieren zo, toch? Hey, en waarom heb jij de autoriteit, hoezo heb jij verstand van eten en voedsel en hoe je het moet klaarmaken dat jij dat allemaal zo kan opschrijven? Wat is eigenlijk jouw achtergrond?
Nou, ik heb filosofie gestudeerd en journalistiek, dus daar leer je eigenlijk niks bij over eten. Maar ik heb al vanaf dat ik een jaar of 16, 17 was in de horeca gewerkt. En ook vanaf mijn 19e altijd in de keuken tot ik een jaar of 29 was. Waarvan ook een aantal jaar fulltime en echt wel in goede restaurants. Ik ben nooit chef geweest of zo hoor, dus die verantwoordelijkheid heb ik zelf nooit gehad. Maar ik denk dat het voor een restaurantrecensent echt een verrijking is als je begrijpt hoe een restaurant werkt. En kan jij ook iets beoordelen wat je niet lekker vindt? Stel je voor dat een gerecht vind je niet lekker. Is de specialiteit van het restaurant. Kan je het dan toch nog goed beoordelen? Ook al vind je het gewoon zelf niet zo lekker. Ja, er is eigenlijk niet zoveel wat ik niet lekker vind. maar er zijn je hebt natuurlijk je voorkeuren. En ik denk dat je heel goed van gerechten die je zelf nooit zou bestellen, kunt zeggen of ze goed in elkaar zitten of niet. Als je een beetje, ik ga altijd goed voorbereid ergens naartoe, dus meestal ken ik de menukaart al een beetje. Ik ken de stijl van de chef, ik weet wat hij eerder heeft gedaan. En ja, dan kun je dat vrij goed doen. Ja, dat gaat goed. Goed, we gaan even naar de buurman. Martin Aukers uit Cubaert. Fotograaf, maar met een specialiteit wat betreft voedsel. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. Martin, dus het kan best zijn dat iedereen hier in de zaal wel eens een foto van jou heeft gezien, onbewust. Maar we gaan eens even, je hebt foto's meegenomen, laten we die eens nemen. Dit is een foto die jij hebt gemaakt. Ja, klopt. Hoe moeilijk is het? Want deze foto maak je niet binnen 1 tel. Nee. Wat moet jij allemaal als fotograaf uithalen om eten op de foto te zetten dat het toch nog lekker is, ook al ben je er uren mee bezig? Ja, je gaat toe naar de trucjes en de dingen om het op te pimpen. Ja, dat lijkt me wel interessant. Nou, nee, dat oppimpen zit er niet meer in. Nee. Wij fotograferen eigenlijk alles gewoon live, echt. En we schieten dus in op een set die we grofweg neerzetten. En die set, daar leg je dan stukjes kurk bijvoorbeeld in zo'n schaaltje. En stukjes karton om te kijken hoe het licht ergens op terechtkomt en dergelijke. En dan op een gegeven moment dan denk je van nou staat het lekker, nou kunnen we er wat mee. En dan ga je uiteindelijk echt je voedsel erin brengen, zeg maar, in die foto. En dat is natuurlijk ook nog wel even een werkje, maar het is niet zo dat we dingen heel lang hebben staan en dat dan op een gegeven moment, zoals vroeger kwam de stylist, die kwam met een bus textiel, kwam die de studio binnen als je vis aan het fotograferen was, want dan kon die mooi nog eventjes zo'n veeg textiel eroverheen spuiten. Wat is dat, textiel? Textiel, dat was een anti-roestmiddel voor op auto's. Een soort lak? Ja, een soort bruinachtige smurrie die je op dingen spoot waar het kon gaan roesten. En om vis er lekker uit te laten zien. Ja. Ja. Dus zo'n foto, dat doe jij niet alleen. Met hoeveel mensen werk je hier dan aan? Dit hebben we samen gedaan. Dit doe ik samen met Jaldo. Dat is, behalve mijn echtgenote, is dat eigenlijk ook een foodstylist. Ja. En krijg je dan een recept van de fabrikant of de opdrachtgever? Nee, in deze zijn we helemaal vrij geweest. Maar soms werken we wel heel strak binnen een bepaald idee van een art director of een productontwikkelaar. We gaan eens even naar de volgende foto. Wie heeft er nu al zin in een hap vlees? Misschien kunnen we de deur toch even dicht doen, want het koude briesje van buiten. Wie zet hem steeds weer open? We doen hem nu dicht hoor, ik beslis het. Oh, er moet nog een cameraman door. Nou ja, nee, dan kunnen we hem helaas niet dicht doen. Maar goed. Wie heeft er al zin in een hapje vlees als je dit zo ziet? Een beetje ver weg, maar ja, kijk, Sarah al, ja. Je kan met vlees ook gruwelijk natuurlijk de mist ingaan en het fotograferen en worst dat het er niet uitziet. Zeker als het in stukjes is gesneden. Wat is het geheim? Weer is het geheim om het met echt materiaal te doen. Ja. En gewoon niet al te gek veel tijd eroverheen te laten gaan. En van tevoren dus eigenlijk al een beetje een idee te hebben. Want dit is niet zo van, je legt iets neer en dan ga je er een hele tijd omheen draaien. Je legt iets anders neer en dan ga je er tijd omheen draaien. Nee, van tevoren heb je al echt een beetje een idee van hoe het gaat worden. En hoe groot de dingen zijn die je fotografeert. Hoe het licht daarop buigt, bijvoorbeeld. Ja. En Jij weet hoe licht buigt het worst. Ja. Of op een ei, bijvoorbeeld. Ja. Ja. Is dat ook waarom opdrachtgevers bij jou komen, omdat je gewoon die ervaring al mee hebt? Nou, dat scheelt wel misschien. Ja. Ja. Want hoe lang ben je al voedselfotograaf? Ja, eigenlijk vanaf het begin al. Maar op dit moment is het een beetje uit de hand aan het lopen. Vertel, waarom?
Dat gaat vanzelf. Je bedoelt, je hebt gewoon heel veel vraag. Ja. Nou, gefeliciteerd. Dat is mooi voor je. Deze foto, waar heb je die voor gemaakt? Dit is voor een restaurant in Beesterswaag, Ja. Lives. En die, wat hier neergelegd is op het bord, dat heeft een kok gedaan, Teun Rooks. En die kan dat vreselijk mooi doen. En eigenlijk alles wat wij ervan gemaakt hebben, is geprobeerd een mooie foto ervan te maken. Ik vind het zo knap, want ik maak dus elke week ook foto's van de gerechten die ik ga eten. Om gewoon ook voor mijn eigen geheugensteuntje. En die zijn zo lelijk altijd. Ja, dat ziet er niet eens meer lekker uit. Nee, het ziet er echt uit alsof het al een keer gegeten is, Ja. vaak. Nou, volgens mij wat hebben we hier? Hier hebben we vis, denk ik. Ja, dit is voor Tom van der Heijden gemaakt. Die had toen nog vrouwtjesstaten. Ja. En later is hij naar LV gegaan en nu naar Van der Valk. Juist, ja. Nou, wat was hier nog warm toen het op de foto kwam? Ik denk... Ja, dit is namelijk een moeilijke. Vertel, waarom is deze moeilijk? Het moeilijke hieraan is, dit is voor Laco. Dat is een bedrijf hier in Leeuwarden. Die maakt van die crunchy laagjes om voedselproducten heen. Ja. Dus dit is echt voor een leverancier aan de voedingsindustrie. En daar is dus beter om dus zeg maar een soort plaklaag, een deegje, is om een filet gedaan. En daar is dus weer die crunchy laag op gedaan. En dat moet dus, als je het doet, want wij schieten het wel echt, maar we streven het er wel naar om het er zo op te zetten dat er zo optimaal mogelijk op staat. Dus Ja. dat je gewoon een goede dag hebt in het koken en dat het allemaal goed lukt en allemaal er heel mooi uitziet. Dat mogen we ook best doen. Maar zit hier Photoshop in deze? Nee. En doe je dat überhaupt, shoppen? Wij doen dat wel eens, maar hier zit hij niet in. Want er is wel een discussie bijvoorbeeld geweest van... Goh, de modellen die op de foto staan, zijn gefotoshopt. Dat is eigenlijk niet... Zulke vrouwen bestaan er eigenlijk niet. Gebeurt er in voedselfotografie niet, misschien niet door jou... maar gebeurt er door voedselfotografen zoveel andere voedselfotografen... of in de industrie... Is er ook fotografie waar zo wordt gefotoshopt... dat het eigenlijk geen echt eten meer is, wat je ziet? Dat is een goede vraag. Ik weet daar het antwoord niet zo op. Bij jou is in ieder geval... Bij ons gaat dit gewoon puur. Dit is met een externe foodstylist gedaan, met Ben Marissink. En die jongen die werkt echt heel goed. En die maakt dus ook zo'n laag precies zo dat die klopt. En dat als je dat ding doorsnijdt, dat er zo'n heel mooi krokant laagje omheen zit. Dus hij kan het gewoon goed. Ja. Dit soort dingen dus ook? Dit is eigenlijk toegepast, waarbij we vis gefotografeerd hebben. En zo ziet zo'n verpakking er dan uit. Je vertelde me eerder dat de bekende honingpakjes heb je ook gefotografeerd. Ja. Dus als u door de supermarkt loopt, en u kookt natuurlijk niet met een pakje, maar als u opzij kijkt naar de honingpakjes en die foto's erop, daar zit hij, Martin Aukers heeft gefotografeerd. Doe me trouwens denken aan mijn neef Benno, die toen hij op zichzelf ging wonen ook zo'n pakje honing kocht. Het in het hete water gooien. En toen zijn moeder belde na 10 minuten zei... Mam, de pasta wordt niet rood. Die dacht dat het met compleet en al... Sorry Benno. Dat het compleet en al met saus uit het pakje kwam. Eens even kijken. Met deze foto sluiten we eens af. Hiske, want ik vroeg dat net, hè. Jij kan er dus niet tegen als een restaurant aan het neppen is. Op papier zetten ze dit, maar het is dat. Die discussie is dus geweest over... Moet je nou echte vrouwen op de foto zetten of gefotoshopte vrouwen? Zou jij ervoor zijn dat voedselfotografie zich ook moet houden aan fotograferen wat er is en niet aan gaan shoppen en knoeien met techniek? Ja, ik weet het niet zo goed. Kijk, ik neem aan dat je daar geen wet voor wil uitvaardigen. Reclame is natuurlijk niet de echte wereld. Ik denk dat veel mensen dat ook wel begrijpen. Ik vind zelf, als je het over voedselfotografie hebt, naturel foto's met natuurlijk licht... wat ook niet helemaal perfect hoeft te zijn, waarvan je kan zien dat het door mensen is gemaakt, vind ik zelf het mooist. Maar goed, iedereen zijn voorkeuren. Ik denk, er zijn ook mensen die houden juist van heel erg gelikte foto's. Dus dat is een kwestie van smaak, denk ik. Maarten, op Instagram fotograferen ook heel veel mensen hun voedsel. Omdat ze denken dat het interessant is. Heeft het ook invloed op wat bijvoorbeeld opdrachtgevers naar vragen? Ja, maar dat heeft ook met gebruiksdoel te maken. Want als ze dingen zelf op Facebook of zo willen zetten, dan werken ze echt een beetje naar zo'n stijltje toe. En aan de andere kant heb je weer klanten die laten schieten voor een verpakking bijvoorbeeld. En die leggen daar weer heel andere accenten op. Maar wat je dus net zegt is, doordat
mensen zelf zoveel foto's op Instagram zetten, komen weer klanten bij jou die zeggen, ik wil iets wat daarop lijkt. Dus zo hebben zeg maar wat de massa op sociale media doet, heeft invloed op... Vooral ook art directors, die zijn er best ook wel gevoelig voor. Ja. En wat vind je daarvan? Het is op zich is het natuurlijk ook een heel natuurlijk iets om een soort gebruik wat iemand thuis heeft en iets maakt en daar nog even een kwak van dit of dat overheen gooit om die nonchalance, om die erin te brengen. En sommige mensen vinden dat mooi en die willen dat graag en sommige mensen willen dat minder. Ja, maar ik vroeg wat jij ervan vond. Ik vind dat het allebei wel wat heeft. Oké, ja. Dus het is gewoon de veranderende tijd. Het is eigenlijk gewoon het gebruik wat je hebt voor zo'n foto en de accenten die je daarop wil hebben. Gewoon je eigen smaak is het eigenlijk ook. Als ieder art director heeft ook zijn eigen smaak. Hey, en Matthias zei net, we fotograferen zo vers mogelijk. Eten jullie tuin ook op? Knip en opeten? Dat zie je niet. Dat zie je niet, maar... Nee, maar dat gebeurt ook niet. Dat gebeurt Anders ook was ik ondertussen een tonnetje rond geworden. Ja. Dat, heb jij nog een droom? Dat zou ik zo graag een keer willen fotograferen. Dat lijkt me fantastisch. Of voor zo'n klant. Nou, ja, kijk... dat hoeft niet per se op voedselgebied te zijn. Okay. Dus ik vind dit op zich heel mooi om te fotograferen. We hebben een hele hoop lol aan dit werk. En wij zijn eigenlijk heel autonoom. Wij hebben er eigenlijk vrij weinig klanten bij. We doen heel veel zelf en bepalen dingen zelf. En bij ons, we staan af en toe te swingen in de studio. En dat is gewoon het mooiste wat je hebben kan. Dat is gewoon leuk. Ja. En als het gaat over het fotograferen, wat ik ooit nog eens een keer zou willen fotograferen, dan gaat het meer over een portretserie met interessante mensen of zo. Ja, en Hiske, ik heb begrepen dat jij mag nu ook buiten de ring en zelfs buiten het land voor de Volkskrant. Dus welk restaurant in Nederland of Europa denk je, ja, daar wil ik naartoe om erover te schrijven? Jeetje, dat is moeilijke. Ik wil heel graag naar het Nieuwe Nome in Kopenhagen. En waarom? Ik ben daar geweest en ik vond het echt wereldkantelend goed. in de oude Noma. En ze hebben het nu helemaal op zijn kant gezet. Dus ik zou heel graag willen kijken wat er veranderd is en of het nog steeds zo goed is. Hoe lang moet je dan ook alweer wachten voor een reservering? Ja, een maand of 3. Denk. Nou ja, ze doen altijd per een aantal maanden of zo dat ze die lijnen weer openzetten. Ja. En in Nederland heb je nog een plek waar je zegt van... Ja, god van alles. Ik ben nu echt lijsten aan het maken. Het is om gek van te worden. Er is zo ontzettend veel. En ik vind het lastig, want je hebt natuurlijk die topklassen. En daar zitten heel veel hele interessante dingen in. Maar er zitten ook heel veel dingen in die best wel een beetje saai zijn. Dus het lijkt mij bijvoorbeeld ook heel leuk. Dus ik hoop dat daar mensen mij ook een beetje mee kunnen helpen. Ik wil ook gewoon weten wat het beste Ethiopische restaurant van Nederland is. Of het beste ouderwetse eetcafé van Nederland. Want de eetcafés die zijn in Amsterdam al bijna uitgestorven, zeg maar. Ja, beste snackbar, snackbuffet het Vliet. Snackbuffet het Vliet. Durf ik te zeggen. Zijn we het toch mee eens of niet, mensen? Ja, hier. Is dat hier dichtbij? Ja, kijk, er gaan zelfs vuisten omhoog. Oké, dan ga ik straks gelijk eten. Ja. 200 zelfgemaakte snacks. Het nierbroodje is de specialiteit. Maar daar hou ik heel erg van nierbroodjes. Kijk, hupsakee, naar het Vliet. Ja. Wel voor 11 komen we daar als iedereen dronken. Dames, Hiske Skrill en Martin Aukers, hartelijk dank. En succes verder. Ik gooi mijn kaartjes op de grond. Volgens mij gaan we naar Marianne. En Marianne, waar ben jij? Ik ben hier inmiddels. Ah, kijk. Ja, waar ga jij naartoe? Ik ga naar Blikspuit. En dat kennen we allemaal nog wel als het spel van vroeger. En jullie in de zaal horen mij nog wel, maar zien mij niet. Dat is wel vaker het geval, maar in dit geval heel letterlijk. Ik sta hier bij Blikspuit. Leuk. Wie ben je en wat is jouw concept? Nou, ik ben Christen Aukje van der Zwaag. En Blikspuit is een koffiezaakje op Over de Kelders. Het is een beetje minimalistisch ingericht, grote speelhoek. We hebben biologisch vertijd koffie, tosti, taart. En we werken met vrijwilligers. Ja, want jullie hebben bijzondere vrijwilligers, begreep ik? Ja, we hebben bijzondere vrijwilligers. Het zijn dus allemaal jonge mensen, allemaal onder de 30. Een groot gedeelte is gewoon student of studerend hier in Leeuwarden. Ook van Hollandse komaf eigenlijk. We hebben ook een internationale student en ongeveer 5 statushouders. En die statushouders die zijn bij jullie. Niet zomaar om leuk even te werken, maar die hebben ook nog een reden dat ze bij jullie zijn. Dat klopt. Zij lopen bij ons taalstages. Dus zij zijn vaak al een paar jaar in Nederland en toch beheersen ze de taal nog niet goed. Ze spreken gewoon in hun eigen gemeenschap natuurlijk hun eigen taal, in de winkel vaak Engels.
En ja, dat is toch een groot probleem. Bij ons in onze relaxe setting met veel kids kunnen ze heel gemakkelijk, drempelloos eigenlijk, ja, de Nederlandse taal leren. Dus eigenlijk moet iedereen naar jullie toe en gezellig komen kletsen met de nieuwkomers. Eigenlijk wel, ja. Dat zou super zijn. Nou, hartstikke leuk. Je hebt hier ook een hele mooie speelhoek gemaakt. Ja, er zijn nu niet zoveel kindjes meer. Het was hier vanmiddag echt super druk en dat er echt allemaal kindjes even aan het spelen waren. Hartstikke leuk. Dat is dus ook bij jullie in de zaak het geval. Dus iedereen naar Blikspuit. Ook aangeschoven, of heel casual, staan hier de dames van Smoek en Smikkel. Hartstikke leuk. Monique en Deborah. Jullie zijn verantwoordelijk voor dit hele mooie... voor de aankleding en voor dit concept. Ja, wat is Smoek en Smikkel eigenlijk precies? Even complimenten voor je outfit, want dat is helemaal in stijl. De kleur dat wist ik. Smoek en Smikkel, heb je speciaal gedaan. Speciaal gedaan, en omdat het een beetje koud was. Ja, oh. Nou, Smoek en Smikkel, ja, dat zie je wel. Dat is gewoon gezelligheid en lekker eten. Iedereen is natuurlijk altijd met eten bezig. En relaxte muziek. En het brengt mensen samen. En waar al die ondernemers het over hebben, over duurzaam en lekker eten. Gewoon dat je weet waar het vandaan komt. Dat is eigenlijk wat wij ook op Smoek en Smikkel willen laten zien. Mensen zijn heel gehaast en hebben een druk leven. Maar die willen toch weer meer gewoon lekker rust inplannen. En dan gaan ze met kinderen of alleen of met gezin of met vrienden naar zo'n evenement om lekker te eten. Genieten van muziek. En het liefst hebben we ambachten erbij, dus een beetje kunst en keuken bij elkaar. Dat is de visie. Want dat onderscheidt jullie ook van andere grote foodfestivals? Want het foodfestivals zijn helemaal hip en het tilt er straks van op. Wat onderscheidt jullie dan? We waren al een hele tijd bezig. We zijn al een aantal jaren bezig. Dus toen was de hype van de foodtrucks nog niet zo in swing. Maar ja, wij willen niet per se de foodtrucks. We willen gewoon eigenlijk steeds meer terug naar dat ambacht inderdaad. Van, het eten krijgt aandacht. Wordt ook met aandacht gemaakt. Je weet waar het vandaan komt. En dat willen we zoveel mogelijk laten zien. En misschien eigenlijk ook het liefst natuurlijk lokaal. Als er ondernemers zijn die denken van wij willen bij Smoek en Smikkel ons aansluiten, dan zien we dat graag op Facebook voor de volgende editie. Ja, want dit is Smoek en Smikkel XS. Dit is heel klein. Maar wanneer kunnen wij weer eens een grote editie van Smoek en Smikkel verwachten? Want jullie hebben een aantal edities gehad. Hoeveel hebben jullie er gehad? 9. Dit is eigenlijk de 10e. Dit is dus een soort jubileum. Ja, we zijn terug van weg geweest. Want we hadden een beetje een pauze omdat de Blokhuis Sport in verbouwing was. We willen eigenlijk naar een andere locatie, zijn we mee bezig. En we willen een speciale editie voor 2018 neerzetten. En hopelijk gaat iedereen op social media aangeven van wij willen heel graag weer die grote Smoek en Smikkel terug. En dan gaan we dat regelen. Goed, de Smoek en Smikkel komt terug. Ja. En allemaal op Facebook, dus liken, delen. Ja. Sharing is caring, zeggen we dan. Hartstikke leuk. Dus we zien jullie in de zomer weer terug als het goed is. Ja, dat hopen we zeker. Ja. Nou, helemaal leuk. Dankjewel. Wij gaan terug naar de zaal, denk ik. Ja, zeker, want we gaan weer luisteren naar muziek. Take it away! Qué vida de perro la que llevo yo. Subo y bajo la acero, doy 1000 vueltas por el parque Colón. Amores perros que mi amo anoche no volvió, amores perros, que me muerda fuerte el dolor, amores perros. Amores perros.
Amores perros, mi vida se acaba. Amores perros, es blanco o gris. Amores perros, estoy llorando. Amores perros, no tengo a dónde ir. Amores perros, ni hueso ni dueño. Amores perros, mi vida se va. Amores perros, perdido en la noche. Amores perros, la perla del norte. Amores perros, amo como un perro. Yo no sé más cómo amar. Amores perros, y este es mi destino. Hueso a hueso he de encontrar. Ay, qué vida de ay, qué vida de perro. Oye, qué vida de perro. Ay, qué vida de perro. Amores perro. Ja, geweldig. Waar is de camera waar ik naar mag kijken? Geen idee. Maar wij gaan verder praten over voedsel na deze prachtige muziek. Hier aangeschoven is Stijn Bruus. Spreek je Fries? Nee, geen idee. Nee, hè? Helemaal niet. Nee, want waar kom je vandaan? België, Antwerpen. Ja, en we hebben het hier vanavond al over voedsel gehad natuurlijk. Net de beeldende en de recenserende kanten van, maar daarvoor ook de keten. En daarin ging het ook onder andere over de hoeveelheid vlees die we eten. Nou, laten we wat dat betreft gelijk beginnen. Hoeveel vlees zouden we wat jou betreft moeten eten? Als we denken aan dierenrechten, waar ik een voorstander van ben, eigenlijk geen vlees dus. Nee. En als we denken aan milieu en gezondheid, dan zal het bijna geen vlees zijn ook. Ja, want wat is je achtergrond? Jij zegt, nou, we moeten zeker voor dierrechten geen vlees eten, voor milieu zo weinig mogelijk. Maar wat is je achtergrond? Ik heb gedoctoreerd in natuurwetenschappen en daarna gedoctoreerd in moraalfilosofie. Ja. En verder ben ik sterk actief in de milieubeweging en ik ben ook oprichter van Effectief Altruïsme in België. Ja. Dus om zo goed mogelijk de wereld te verbeteren met wetenschappelijk bewijs, kritisch denken. Ja. Ja, en we hebben het ook, want we gaan het over al die dingen gaan we het hebben gedurende 10 minuten. Maar daarnaast hebben we het ook gehad over de biologische landbouw. En ik heb natuurlijk een aantal interviews met jou ook gezien. En daarin zeg je ook van, nou ja, mensen zeggen dat dat het allerbeste is, maar ik weet het zo net nog niet. Kan je daar iets meer over vertellen? Dus ja, ik ben al 15 jaar lang actief in de milieubeweging bij allerlei milieuorganisaties. Ja. Sterk voorstander geweest van biovoeding, niet alleen gekocht, maar ook gepromoot. Ja. Maar de laatste jaren, door meer en meer naar de wetenschap te kijken, sterke twijfels heb ik daarover gevormd. En dan is mijn vertrouwen in biovoeding wel heel sterk gezakt nu. Ja. Maar dat is mijn persoonlijke mening, dat is dus niet de mening van de organisaties waar ik bijvoorbeeld nog bij actief ben. Nee, precies, maar het is wel wat jij vindt. En wat dat betreft, nou, als je kijkt naar biologisch, dan denk ik dat heel veel mensen denken, aan de ene kant heb je biologisch, aan de andere kant kom je helemaal bij, en dat is voor veel mensen voelt dat als volkomen natuurlijk. En als je dan naar de andere kant kijkt, dan heb je misschien genetische modificatie bijvoorbeeld. En dat voelt voor veel mensen als niet heel natuurlijk. Waar gaat wat jou betreft, nou, misschien is het goed als je eerst even uitlegt wat genetische modificatie is. En waar gaat jouw voorkeur dan naar uit? Ja, genetische modificatie is dus het veranderen van genen. Bijvoorbeeld het inbrengen van een gen van een andere soort in een plant. Ja. En ja, ik heb me vroeger ook verzet tegen genetische manipulatie. Maar dan eigenlijk 3 jaar geleden ben ik ook op dat vlak sterk van mening veranderd. Eigenlijk 180 graden, bij wijze van spreken. Ja. Ben ik nu voorstander van genetische modificatie. Kan heel veel nuttige toepassingen hebben in de landbouw, voedselveiligheid en dat soort zaken. En dan lijkt het mij eigenlijk heel irrationeel zelfs dat de biolandbouw weigert om genetisch gemanipuleerde gewassen te gebruiken. Ja,
Ja, want als ik daarover nadenk, dan over het algemeen zullen veel mensen bijvoorbeeld denken aan de March Against Monsanto, vooral van genetische modificatie, genetische manipulatie is een slecht idee. Wat vind jij van die beeldvorming, van dat gesprek wat we met z'n allen hebben? Ja, die achtergrond is natuurlijk jammer dat op die manier genetische modificatie een slecht beeld krijgt door de grote Monsanto multinational en dergelijke. Maar ja, we verliezen daar eigenlijk een heel waardevolle technologie bij. Ja, ja. En die technologie is dan genetische modificatie. En waarom? En zeg je dan biologisch liever niet? Of zeg je, het kan nog wel een rol hebben, maar ze zouden meer samen moeten werken? Dus eigenlijk ook waar we aan het begin van de avond het over hadden, het zou wat meer in elkaar moeten schuiven. Zoals nu de regels voor biolandbouw zijn, ik denk dat die achterhaald zijn. Ik denk dat zowel gangbaar als biologische landbouw verder moeten zoeken naar nog duurzamere methoden. Dus op dat vlak biologisch heeft nog wel een plaats als het ook vooruit gaat, zoals de gangbare landbouw met onderzoek vooruit gaat. Ja, want kan je een praktisch voorbeeld noemen van iets binnen de biologische landbouw waarvan je denkt, ja, dat we dat nog doen? Wel, als we kijken met rond genetische modificatie bijvoorbeeld. Ik kijk eigenlijk naar grote overzichtsstudies, dus analyses van analyses, meta-analyse zoals ze zeggen. En er is dus bijvoorbeeld een insectengif, een BT-insectengif, dat geproduceerd wordt door bacteriën. Ja. Biolandbouwers mogen dat nog gebruiken, dus een zogenaamd natuurlijke pesticide. Ja. Giftig natuurlijk voor insecten. Ja. En dan zijn er wetenschappers die dus een genetisch gemodificeerde gewassen hebben, katoen bijvoorbeeld, dat zelf dat insecticide aanmaakt, waardoor er niet meer gesproeid moet worden. Ja. Dan blijkt eigenlijk dat de biodiversiteit van de onschadelijke, ongewervelde insecten, lieve heersbeestjes en spinnen en zo, op die velden met genetisch gemanipuleerde gewassen hoger is dan op de velden, de biovelden, waar bij datzelfde insectengif gesproeid wordt. Ja, dus je zegt eigenlijk van, we blijven iets gebruiken wat we ook op een slimmere technische manier zouden kunnen ondervangen. Ja. En zo zijn er nog voorbeelden van schimmelresistente aardappelen. We kunnen met genetische manipulatie aardappelen kweken die veel resistenter zijn tegen schimmels, waar dat de schimmels zelf niet resistent kunnen tegen worden. Ja. En zo vermijd je dus eigenlijk schadelijke pesticiden die ook nog wel toegelaten zijn in de biolandbouw. Biolandbouwers die aardappelen hebben dan sneller last van bepaalde schimmels, moeten dan giftige stoffen gebruiken, kopersulfaat bijvoorbeeld. Ja. En wat zij doen eigenlijk is ook die resistentie van schimmels sneller in de hand werken, want die genetisch gemanipuleerde aardappels, dat is zoals het kraken van 10 sloten, daar zullen de schimmels niet snel toe geraken om die 10 sloten open te krijgen. Ja. En net in dat gesprek ging het eigenlijk over ook natuurlijk is beter. Moeten we wel photoshoppen? Op een bepaalde manier hebben veel mensen het idee dat bijvoorbeeld genetische modificatie het knutselen ergens mee is en dat gevaarlijk zou zijn. Hoe zie jij dat vanuit de onderzoeken die jij en de onderzoeken naar onderzoeken die je bekijkt? Landbouw is sowieso altijd knutselen. En in de biolandbouw spreken we bijvoorbeeld van agroecologie, waarbij we knutselen, de juiste planten bij elkaar zetten, die elkaar kunnen versterken. Deze plant jaagt die insecten voor die planten weg en de wortels kunnen helpen bij het bevruchten van dit. Dus de juiste planten bij elkaar zetten, de juiste organismen, de juiste micro-organismen bij elkaar krijgen. Genetische manipulatie is de volgende stap, de juiste genen bij elkaar krijgen. Ja. Dus, en in die zin is het gewoon zoals een goede, slimme puzzelstukjes goed bij elkaar kunnen en win-win situaties creëren. Dus op die manier is het... de gewassen bijvoorbeeld die in biolandbouw gebruikt worden, die werden gekweekt, veredeld op klassieke manieren, op allerlei manieren. Sommige zelfs riskanter dan genetische manipulatie. Ja. Zoals? Wat is... In Europa is het nog niet zo, maar in de Amerikaanse biolandbouw is bijvoorbeeld genetische mutagenese in de biolandbouw toegelaten. Dus dat is een plant bestralen, waardoor er willekeurige wijzigingen in het genoom ontstaan. Genen die nog nooit eerder elders gezien zijn, nog nooit zoals in een andere soort niet. Dus natuurlijk is eigenlijk wel relatief, wat dat betreft. Maar dat zijn genetische mutaties eigenlijk die ook spontaan optreden in planten. Dus de planten krijgen ook via kosmische stralen spontane mutaties. En dan gaan bioboeren bijvoorbeeld planten, gewassen die dan iets sterker zijn of zo, daarmee verder veredelen. En die krijgen mutaties en verder veredelen. Ja. Al die soorten mutaties, dat is ook allemaal willekeurig ingrijpen op de genen. Bij genetische manipulatie is eigenlijk hetzelfde, behalve dat het niet zo willekeurig is, maar dat je precies gaat zeggen
welke gen je in het genoom wil. Precies. Dus eigenlijk als je logisch nadenkt, dan zeg je nou, dan moet je dat ook gewoon doen. En dan, we hebben nog maar een paar minuutjes, maar hoe zit dat dan met veganist zijn? Jij zegt vanuit dierenrecht zou je eigenlijk helemaal geen vlees meer moeten eten. Kan je daar iets over zeggen? Ja, dat is eigenlijk van het... ik denk dat we in een situatie zijn beland in onze cultuur dat we heel gezonde diervrije alternatieven aan het ontwikkelen zijn. Gezondere producten eigenlijk. Hè. De plantaardige vleesvervangers. Straks komt kweekvlees, melk zonder koe en zo. Dat is allemaal in ontwikkeling. Dat we eigenlijk in een situatie zitten waar we gezonder en milieuvriendelijker kunnen eten. Zonder dieren en dan ook zonder dieren te schaden. Ja. Als je dan gaat kijken naar waar onze waarden liggen, we eten wel een varken, maar geen hond. Dat is zo raar eigenlijk. We zijn niet bereid zelf een kip de nek open te breken, maar we kunnen wel een wortelstuk breken. Ja. Dat zegt allemaal iets over onze empathie, ons medeleven, ons belang van dierenwelzijn. Dat stijgt. Hè? Ja. Dus ik denk dat we in een cultuur zijn aanbeland waarbij dat eten van dierlijke producten botst met onze eigen waarden, waar we het samen collectief zonder over nagedacht hebben daarin verder doen. En het zou kunnen dat we een kantelpunt bereiken, zoals we in de geschiedenis nog kantelpunten hebben meegemaakt. En dat misschien onze kinderen of kleinkinderen ooit volledig diervrij zouden eten. Dat idee om een dier in het voedselsysteem te hebben, dat gaat nadelen hebben. Hè. Ja. We zien nu meer en meer van die nadelen. Dat is niet efficiënt, dat is niet zo gezond, daar zit verzadigd vet in, dat zit klimaatverandering en landgebruik. En, dus al die dingen, nou ja, daar is een oplossing voor om te stoppen. Nou, dan mijn laatste vraag, want we zouden het hier volgens mij nog veel langer over kunnen hebben, maar mijn laatste vraag is dan wel van nou, hoe doe je dat dan? Is het gewoon, je maakt die keuze in je hoofd en je gaat het doen? Of is het, ga met veel mensen praten die daar een sterke mening over hebben? Hoe kies je om veganist te worden? Ja, iedereen kan op zijn eigen tempo natuurlijk dingen proberen. Het belangrijkste is eigenlijk nieuwe dingen proberen, nieuwe recepten. Er zijn in 2014 is het eerste jaar dat er meer dan 10 Nederlandstalige veganistische kookboeken verschenen. Daarvoor bestonden niet. Dus dat is echt pijlsnel omhoog aan het gaan op alle vlakken. Dus nieuwe recepten proberen. Er zijn campagnes zo een maand zonder een maand plantaardig eten, veganistisch of zo. Ja. Doen alsof je op reis bent in Vegieland en zoveel mogelijk nieuwe receptjes en nieuwe producten in de winkel. Dan komt er een groter aanbod, wordt het nog gemakkelijker in de supermarkten. En zo gaan we waarschijnlijk een sneeuwbaleffect zien. Ja. Je kunt natuurlijk ook bij mij was het ook zo van één dag op de andere bijvoorbeeld beslissen. Van nu is het genoeg, nu stop ik ermee. Wat mij persoonlijk overtuigt is ook dat de grootste voedingsdeskundige organisatie in de wereld zegt dat een volwaardige veganistische voeding is geschikt voor iedereen. Zwangere vrouwen, baby's, topsporters, bodybuilders. Is perfect. Ja, dus je hoeft er niet bang voor te zijn. En dat is ook wel weer mooi hoe we dan weer terugkomen bij ga vooral zelf koken, ga het vooral zelf ontdekken of maak gewoon een hele harde keuze. Nog één keer een applaus voor Stijn alsjeblieft. En dan gaan wij nu door naar Marianne. Daar is ze. Hoi. Ja, ik ben even aangeschoven bij Jan Willem. Want jullie hebben misschien wel gezien, er staan hier allemaal gezellige plantjes op tafel. Als iedereen even voor zichzelf kijkt wat het is. Ik heb hier de bieslook. En een wilde sigorij. Zeg ik dat goed? Ja, dat zei het helemaal goed. Sigorij is echt zo'n typische woordplant uit Friesland. Volop broekt om koffie van te maken. Koffie? Ja, van de Viattel. Het is een familie van de Andivi, familie van de witlof. Maar die Viattel die wordt gebruikt om koffie van te brouwen. Ja, want als je zo volle van wist, is geen tafel natuurlijk. Want toen bist van de Hartels van Friesland, de Kruidhof. En je hebben hier al die plantjes op tafel staan. Ben ik de Cape overigens. Kan je hem ouwrekken je bij Soepstra, daarachter op het podium. Want je organiseer ik evenementen in het kader van Lauwe 2018. En onder andere de Foodwalk. Wat houdt dat precies in? Ja, komende snijn organiseren we de Foodwalk. Het begint om 12 uur. Het is een route van ongeveer 100 kilometer. Toch echt het hart van de woorden. 8 Karspelen en Kolmelaan. Je komt bij verschillende plakjes deel. Werd een verhaal werd een verhaal verteld, wordt oerplanten, oer de omgeving, oer de bedrijfjes. Het is in gearwerking met Noordelijke Friese Woorden, het Nationaal Landschap is dat. En het is gewoon een hele ontspannen, culinaire, lekkere tocht. Ja, en waar is de start?
Ja, de start is bij het station in Boetenpost. En je komt eigenlijk oer de Kroethof, daar kun je letterlijk nog eventjes roenstruinen. Maar het gaat echt richting het paradieske van Boetenpost. Het leidt bij Boetenpost. En hoe moet ik me dat voorstellen? Gaan mensen mij een gids of hoe werkt het? Nee, er is een route die staat op papier, maar die kan ik via de smartphone roen worden. En je komt langs bepaalde bedrijven, werd je wat proeven kunnen, werd je een verhaal krijgen. En zo ren je zo'n kilometer terug die woorden heen. Ja, in je eigen tempo. Wat voor bedroeven, kan je een voorbeeld nemen van een bedroef waar je del komen? Ja, het Blommenparadieske. Dat is een... Dat klinkt al heel gezellig. Ja, sowieso is het verhaal van het Paradieske is al heel bijzonder. Want vroeger stier er een kleester in Vinkleester. En daar zitten de nonnen. En in Gerkeskleester, daar zitten de mannen. En die zochten wander wel eens op. En heel er wegen kwamen ze wanderd zien. En dat heet nou het Sint-Wurg het Paradieske. Ik weet net waarom, maar... Ik heb een vaag vermoeden. Nou, dit soort verhalen worden verteld. En dat wordt combineerd met lekker eten en met eerlijke producten uit te worden. En waarbij het streekkeurmerk Woordpiek een belangrijke rol speelt. Want in die woorden binnen hele Lietse bedrijfjes die lekkere producten produceren. En met dat streekkeurmerk proberen we dat mijnwander nog meer op de kaart te zetten. En dat Blommenparadieske, die had biologische bloemen die daar echt verkocht worden. Nou, hartstikke leuk. Alle gaan naar Buitenpost dus. Ik wil nog even... dank je voor Jan Willem trouwens. Ik wil nog even naar Buiten. Want daar staat de man die mysterieuze zwarte bakjes... die je misschien wel op tafel zien hebben produceert. Nou, hij produceert de bakjes net. De inhoud wel. En je City. Hoi. Ik zou nog even bij jou komen. Zal ik hier naast je... Zullen we even richting Kraam? Want ik zie hier een ontzettend mooie grote... Ja, wat is het? Is dit een wok? Tuurlijk! Het is een wok, hè? Het zijn wokkers, hè? Jullie zijn wokkers, want wie ben je en wat gebeurt hier allemaal? Ja, ik heet officieel Arun, maar iedereen kent me als Richard Culinair op de markt. Elke vrijdag sta ik hier op Zeiland, sowieso. Oké, en ook met deze wok? Ach, schat, veel meer. Ik heb hier maar 2 wokjes, maar daar hebben we 4 wokkers staan, alsjeblieft. En wat maak je allemaal? Och, god. Wilt echt weten van me? Nou, ik wil 1 ding van je weten. Wat is vandaag het best verkocht? Wat vandaag het best verkocht is, onze chow mein met varkensvlees. Lekker geroosterd. Geroosterde kip was het, zeg maar. Geroosterde varkensvlees was het. Met lekker paksoi erin en lekker kruiden. En waar haal jij je magnifieke ingrediënten? Waar komt dat vandaan? Och, biologische boeren natuurlijk altijd, hè. Uit Friesland of? Nee, gedeeltelijk uit Friesland en ook gedeeltelijk uit Groningen, alsjeblieft. Oké, dus jij haalt het bij lokale tuinders en kwekers. Ja. Het ruikt hier echt heel lekker oosters. Al die gerechten die jij dus maakt, kun je dus gewoon met lokale producten maken? Natuurlijk, waarom niet dan? Ja, dat weet ik niet. Ach, schat. Dat vraag ik aan jou. Het ligt toch in onze handen altijd? Oké, nou, hartstikke mooi. Ik zou zeggen, kom hier allemaal even lokaal Surinaams-Hindoestaans. Surinaams-Hindoestaans, zeg maar sowieso. Elke vrijdag op Zeiland, sowieso. Nou, voor de rest op grote festivals zijn we altijd. Nou, hartstikke leuk. Ga het vooral proberen. Dank je wel. Ik zal je niet langer lastigvallen. Tuurlijk, schat. En ik ga lekker warm terug naar binnen. Dank je wel. Doei, doei. Hoi, hoi. Ja, en we zijn hier inmiddels weer onbeland op de bank. En dit is toch wel bijzonder om deze meesken bij elkaar op de bank te krijgen. Want dit zijn natuurlijk workaholics. 3 of jouw meesken smaakmakers uit de Friese horeca. Willem Schaafsma, Marina Delac, Norma de Jong en Reitse Spanninga. Ja, je mij heus wel even klappen. Klap de handjes maar even warm. Willem Schaafsma, doe hast Eindeloos, Café de Bak en Proeverlof. 3 restaurants. In feite bist je de chef hier in Lauwert. Of in ieder geval heeft je flink wat in de melk te brokkelen. Reitse, we kennen natuurlijk van het televisieprogramma Lekker Eten met Reitse. En daar hast ik hier is een restaurant, hè, het Plein. Vertel eens even, heeft de boel verkocht? Ja, 14 dagen geleden. Hoe dit, jong?
Nou, even de knopen tellen, zeg ik dan. En Ja. even nadenken van, oké, hoe wordt je doen? 30 hier. Dus stopt op de hoogtepunt, vind ik zelfs. Ja. 30 hier in een restaurant heeft dat heeft een behoorlijke wisselwerking op een heel soort ding. Dat is ik dan dien leven. Hè. Ja, als dat zo lang is, al op hetzelfde plak ik nog. Ik maar dezelfde meesken. Daar moest dan ik nog even een keer erbij zitten. Want Ultje stiert al 30 hier bij u in de pan. Met William Chef. Ja. Chef, ja. En dan op een gegeven moment realiseert die ik van dat is de 58 hier wist. En dan stinkt van, wat wil ik nou nog verder doen? En toen dacht ik van 4 jaar toen we 25 hier de zaak in, toen zei ik zien Trientje de jongens, zien wel lekker glasje wien. Wat dan wel 4 jaar? Toen zei Trientje, dan zoek het spul wat verkeven willen. En toen dacht ik, maar dat ken helemaal net. Want als we de zaak verkeven willen, dan droeg het alles op. Ja. Dan heb je geen inkomen meer. Nee. En dat is even niets te gauw. Dus toen heb ik mezelf beloofd dat ik in de aankomende 4 jaar, daarna dan, zoveel dingen dwang wil of ontwikkelen wil, dat ik eigenlijk met allemaal eten te maken heb, dat is regel 1. En dat waren, zou ik daar gewoon toch een bepaalde omzet genereren moeten. En dat is slagen, dat we naar jou hier weer dat doen. En wat is het? De omzet. Nee, ja, dat snap ik, dat de omzet er niet. Maar wat had je als alternatief doen? Als alternatief wie ik al mijn aantal dingen bezig, want ik ben nog steeds de voorzitter van Weber, maar dat ook al 10 hier. En heel veel mensen weet ik wat ook voor de pooie supermerken de dingen toch. Ja. Maar daarnaast wil ik culinaire producties maken. En daarnaast heb ik nog een hele belangrijke functie te vervullen. En dat gaat pas in augustus zien. Maar dan krijg ik een eretitel. En dat is Paken. Fantastisch. Ja. Gefeliciteerd. Dus, Wauw, de eerste Pakensezer. Dit is mijn eerste jaar. Ja, mooi hoor. Ja, super. Fantastisch. Super. Ik mag er trouwens even bij zeggen, Rijtse, wij gaan jarenlang samen lekker iets met Rijtse maken. Ja. Dus voor de journalistieke zuiverheid, wij kennen elkaar al heel lang en heel Ja. soort uithellen. Norma en Marina, jullie stoppen niet, jullie gaan iets beginnen. Norma, vertel eens, want jij had een Norma serveerd, bij Ja, iedereen dat in klopt. heel Friesland wel bekend. Wat wordt het nu, samen met Marina? Het wordt nu Beslag. En wat We- is Beslag? Beslag is een internationaal pannenkoekenrestaurant. Norma serveert is inmiddels naar Herman gegaan. Heet ook Herman serveert. En Marina en ik beginnen nu Beslag. Maar waarom een pannenkoekenrestaurant? Nou, omdat ik dacht van als er nou iets nodig is in Grauw, dan is het een pannenkoekenrestaurant. Maar toen dacht ik wel van als ik nou een pannenkoekenrestaurant begin en ik ga Hollandse pannenkoeken beginnen, dan ben ik na 3 maanden uitgekeken. Ja. Het vorige restaurant was ik na 3 jaar uitgekeken. Ja. 3 maanden is misschien wat kort. Ja. Dus toen dacht ik, dan ga ik een internationaal pannenkoekrestaurant beginnen met allerlei pannenkoeken van de hele wereld. Want worden er over de hele wereld dan pannenkoeken gegeten, Marina? Ja, het is het derde meest gegeten product in de wereld. Naast aardappelen en rijst, volgens mij, als ik het goed Aardappel, heb. rijst, Ja, pannenkoeken, pannenkoeken, inderdaad. pasta. Ja, en het is het basisproduct van pannenkoeken is natuurlijk heel simpel. Is overal ter wereld te verkrijgen. Dus er wordt in elk land, die heeft een eigen pannenkoek, een eigen variatie daarop. Dus ja, er wordt heel veel pannenkoeken gegeten in En de wereld. Zijn jullie dan nu aan het pannenkoeken researchen? Ja, we krijgen We ook eten heel echt elke dag pannenkoek. ja. Nee, maar jij- Ochtends, avonds, middags. Oké, nou noem Bij de borrel. Noem dan eens een pannenkoek uit een land waarvan je dacht, goh, dat wist ik helemaal niet dat ze het daar ook hadden. Okonomiyaki, de Japanse. De Japanse, Bijvoorbeeld. Iedereen kent de Hollandse pannenkoek of de American pancake, de Russische blinis. Maar dat soort pannenkoeken, dat krijgen we nu steeds meer mee en dat zijn we aan het onderzoeken. En dan merk je, zoveel pannenkoeken krijgen we helemaal niet op de menukaart. Dus we zullen daar een mooie selectie uit Ik denk wel uitmaken. dat de mooiste op dit moment de injera is, de Ethiopische Injera. pannenkoek. En waarom is die zo mooi? Omdat het heel weinig pannenkoek is en ik hou niet zo van pannenkoek. Oh, het is meer topping en vulling. Willem, ik wil even naar die, want toen krijgt toen Stijnjes hier uit België, uw gast. Ja. Die zei dus van, ik ga jarenlang gestreden van biologische landbouw. Maar ja, eigenlijk hoe meer ik ervan weet, hoe minder ik ervan vind eigenlijk. Verbaasde die dat?
Ja, nee. Ik weet net nog van de biologische landbouw en van de normale landbouw om daar verschil tussen ontdekken. Of in die zin verschil. Ik kom van Pleetso, dus Turkije. Ja, 140 kei dus. Die zit de Poelberg uit. Die hebben een heel mooi leven. Die hebben nog ventilatie, die hebben nog een locht, die hebben heel mooi plak om te lezen en die kinderen woeden daar. Wij boeken weinig krachtvoer en wij doen normaal maar onze mest. Het vreemde vind ik wel dat wij een heel paar mest moeten afvoeren en dat we een heel paar kunstmest mee invoeren of mat invoeren bijna. Dat is een beetje een vreemd verhaal. En waar had het nou beter? Had die biologisch code nog via erop beter? Of had die 140 keer bij je het beter? Nou, dat vind ik nog wel een discussie waard. Het Leicester is weer net om de keverreetje. Nee. En door best wel een soort, door stiert ook bekend was door een principiële kokbist. Door was graag spul uit de omkrietenbroeken. Door was net ek vleesbroeken wat oors voortgooid wordt. Maar ja, nou hast je drie zaken. Kist u dat dan volhoren? Heeft u genoeg onvier of maast u ik gewoon naar de Hanos? Nou, de Hanos komt sowieso naar buurt, dat scheelt. Maar dat is juist eigenlijk een van de redenen waarom ik dit doe. Dus ik woon een restaurant in het heegsegment, een lietsrestaurant, dat is eindeloos, 12 liter couvert. En dan woon ik in het middensegment. We hebben massa draaien, dat doen we met proefverlof, 120 tot 140 man op een dag. En Café de Bakwerk, een man of 100 zet ik in en dat is een eetcafé. Er zijn 2 segmenten en dan kijk je naar een dier, want ik doe nog steeds een heel paar hele dieren, want dat vind ik mooi. En ik maak graag zelf uw benen. Die kun je verdelen op 2 segmenten, want elk onderdeel van een dier jet ergens thuis. Dus we maken er ergens jas van, schouders, nekken, maken er jas van en dat kun je naar het café daar. Biefstukken van de bout, kogelbiefstukken en dergelijke, die kun je proeflof daar. En op een gegeven moment hoort dan een hele beetje vlees hoe, dat is de allermooiste biefstukken, ossehaas en een stukje van leen dat ik op de eindeloos daar. En de ribstukken die blowen weer in proeflof. En op een gegeven moment die komen op. Het bonkenbroek weg en dat doen we met kjelm, dat doen we met lam, dat doen we met geitenbokken. We broeken een heel paar reeën uit Friesland bij en we broeken een heel paar gewos uit Friesland bij. Dus eigenlijk zei je ik kan prima nog mijn principes heeg horen zonder dat ik toch dan maar toch skaalvergrutting naar bijvoorbeeld de groothandel moet. Nou, juist beter eigenlijk, want vroeger had ik het best wel moeite om het op 22 man om al dat spul kwijt te rijden. Want dan, nou, als we zeggen van weer wel minder vlees eten, ik moest dan best wel heel veel vlees aan om het een beetje op te meten. Want dan zie je bij eindelozen en dan kreeg je een stukje stoof en dan kreeg je een stukje wjast en dan een stukje biefstuk en dan hier we nog ergens een ravioli van maken. Maar het kind toch kist gewoon in de vriezer waan? Nou, het staat waarom dit vriezer ga ik nog maar dat is niet helemaal de bedoeling om het voor te vriezen. Hè? Nee, want er was lauwe toch eigenlijk binnen een bepaalde tijd. Ja, we werken hier aan vers. Ja. En dat doen we in alle zaken. Alleen ook in alle zaken en we anderen helpen. En dat werkt wel heel prettig. Ja. Rijtje, vertel eens even. Du hast 30 hier het restaurant hoorn. Ja. Wat juist dat er veroren is in de wensen van de mensen en ik in die eigen visie op het voedselwest met omgist? Nou, ik weet nog toen ik 30 hier niet begon, dat ik toen we Friesland, dat we echt een gebied waar mensen alleen maar schnitzel eten en waar cafetaria het Vliet hoogtij vieren en allerlei dingen, maar dat we echt een onontgonnen gebied. We hebben een paar restaurants. Als ik juist wat erbij kwam is in die 30 hier, dat is ongekend. Nou ja, ik vind het een goede ontwikkeling. Ik ben heel blij dat een culinair zich goed ontwikkeld had. Dus dat is een pre. Het is beter worden, volle beter. Maar ja, nou krijgen we wel wat een kentering in, want er is ook wel wat een wildgroei ontstond, vind ik echt. Ja, Hoe bedoel je dat? Nou, dat ben ik wel. Ik vind dat we er heel erg om tinken moeten en ik ben blij dat ik dit soort initiatieven je naast me heb. Maar ik denk van, jongens, we moeten absoluut leven om iets om te denken dat er net te volle van hetzelfde komt. En dat we overal maar de carpaccio en dit soort dingen. En ik denk, alsjeblieft, laten we verschil maken. En daarom ben ik hoe wijs maar dat ik meesten voel, want ik het dan maar zei, die meer restaurant opnemen, die een goede visie erop hebben. Want ik zie er gewoon doorheen. Ik denk, straks zet ik dat ding te cape en dan komt er weer iemand die giet dat van en hij dat triet hier hij je best dingen en dan zou het misschien verwetteren. Maar ik heb er wel vertrouwen in. Is je zelf, denk je, invloed horen op hoe restaurants of horeca in Friesland functioneert had? Want behalve dat is natuurlijk de restaurant hier en het kookprogramma, hashtag mij Friesland culinair, hopelijk waren we in alle netwerken. En die is het te vinden. Nou, wat is die legacy? Wat ligt al achter?
Nou, wat ik achterliet, dat weet ik net. Want ik heb in ieder geval heel erg mijn best doen. En er is heel veel te doen. Want als je van een supermarktorganisatie werkt, dan komt er een heel soort dingen. Zien we vast bij jezelf denkt van, wat kan ik er verrooien? Ik had krek aan Dirkje uitlijn. Dirkje, dat wist het wel. Ik zei, het is zo'n skip. En als dat draaien was, dan was het die kant op hebben. Dan ben ik nou misschien saai, maar ik moet nou heel lang aangaan, wil ik die andere kant op. En daarom ben ik zo blij dat ik dat nog steeds op, want dan kan je iets inbrengen. Maar restaurants, Friesland Culinair, er is geen eigenwijzer volk als koks. Dat is verschrikkelijk, want iedereen wil het precies op zijn manier doen. En die wordt saai, die wordt saai, Welkom bij Friesland Culinair, want dat is gewoon alle keer kikkers in de kruiwagen. En toch is het belangrijk om als je allen dat uit te stralen. Ik ben wel heel blij omdat dat nog steeds stiert. En dat dit nog steeds stiert naar Savoyer. Want 18 uur, excuus, is natuurlijk best gewoon. Dan ben je geen eendagsvlieg meer. Dan doe je het wel goed. En met betrekking tot ontwikkeling televisie. Hè, daar hebben we toch wel mensen wekker maken. Om te zien van, wat is de boer? Hè? En waar komt het waai? En wat kan je er maar doen? Ja, want in die televisieprogramma wie het altijd naar de oorsprong van een product. Ja. Waar komt het waai? Hoe we het maken? En dan is het zien. Ja. Willem, heb je wel eens, hast je wel eens sjoen naar lekker eten maar uitzen? Nee, ik kan net... ja, heel eerlijk, maar ik wil eerst zelf wel... Dat best wel het werk. Ja. Nee, maar hij had op een hele populaire manier bezocht, zeg maar, mijn voedsel om te keren op een bepaald niveau. Net op een, zeg maar, zeg maar, van de wat gruttere massa. Hem meesken dat nedig, zijn uitlees werd hun voedsel bij komt en werd het makkelijk wordt. En heel simpel vertellen dat er gewoon dat er molken uit een kook komt. Ja, ik denk dat het wel nodig is. Ik denk dat sowieso dat de afstand tussen consument en producent dat die heel groot is. En dat de consument in het algemeen, maar ik gewoon mijn koks die op school aan leren heeft, maar hebben we gewoon een te grote afstand tot waar komt dus eten bij en hoe komt dat tot stand. En ik denk dat het wel echt nodig is om dat weer om te brengen. Want wij krijgen steeds minder begrip voor onze boeren. En dat eerst in eerste instantie onze boeren ben groter van. Dus vroeger met een heel veel lietsboekers en iedereen in het WAP, Burker biedt lietsboekers, met Kuljen en noem maar op, zeg maar. En nou is het grut. En het is, we dienen met machines, wij gaan liets bij hem erop zetten kunnen. Maar op een gegeven moment werd ik een beetje een gesloten bedrijf. En dat is jammer, want dat maakt echt oors. Want wie moet wel weer begrip krijgen voor onze boeren, van hey, wat gebeurt er eigenlijk? En dat is nog juist mij wat er nou gebeurt met hoeveel kei weer almaatje maken. Vanwege bepaalde regels. Maar dan kunnen we soms wel beter over nadenken. Maar dat is net een consument die zei van, wat gebeurt er eigenlijk? Ja. Nou ja, dat is wel heel wichtig dat we die het meest weer even binnen willen krijgen. Ja. Ja. Hey, en Norma, jullie gaan straks open. Deze vragen die de heren zich stellen van, goh, de producten, moet eerlijk zijn, ik wil dat het uit de buurt komt. Speelt dat voor jullie ook een rol, wat jullie gaan doen? Of denk je gewoon, het watersportseizoen begint, de toeristen komen, hup, pannenkoeken, hup, snel erdoor? Hopla. Ja. Nee, Nee, ik denk dat het voordeel van pannenkoeken is dat je alles kunt doen. Hè? Je kunt alle dieetwensen die er nu zijn, en die zijn heel belangrijk, kun je bieden. Het maakt niet uit, want okonomiyaki is rijst en dus veganistisch. Dus we kunnen eigenlijk alles bieden en daar zijn we wel heel bewust van. Ja, en Reitze, wat vies er nou zo mooi? Dus hij vindt het zo mooi, dit soort initiatieven. Ja, wat vies er nou zo mooi? Dit is nou typisch een voorbeeld van een restaurant wat staat. Want sorry Norma, ik wist het net, maar ik vind het echt fantastisch. Maar de typisch iets van dat oors is als oors. Zit je niet op Facebook dan? Nee, ik niet. Nee, ik hou niet van Facebook. Instagram? Ja, te min. Maar ik vind het een voorbeeld van oors als oors. Hè? En verandering van spijs doet eten. Hè? Om het nou maar even in het Nederlands te zeggen, maar dat is echt zo. Dus laten we net alle keer hetzelfde doen. Dus pannenkoekenrestaurant is misschien binnen wel meer. En die weten we ook wel in Friesland. Maar dat je hem dan oors doet, ja, dat is culinaire creativiteit. En daar word ik helemaal blij van. Nou, ik vind het echt fantastisch. Reitze komt op de opening en die komt elke week in pannenkoeken. Ben ik hier mee? Nou, we hopen 17 juni. Als je een krek verkocht. De 14 is mijn laatste diner daar. En de Santje is een snijn en de 18e heb ik de oerdracht. Nou, Reitzekin, fantastisch. Ja. Marina, als iemand heeft 3 zaken, iemand stopt, jullie beginnen nu weer een zaak. Welke trends wat betreft horeca, keuken, voedsel zie jij de komende jaren?
Nou, ik denk dat mensen heel veel pannenkoeken gaan eten de komende jaren. Natuurlijk, ja. En welke nog meer? Daar gaan Norma en ik Vorige sowieso week voor al. zorgen. Ja, dat vind ik lastig. Ik ben hier sowieso een newbie. Zeker als ik tussen deze drie zit. Ik heb ooit 10 jaar geleden de hotelschool gedaan. En toen ben ik bij de bank gaan werken. Heel logisch. Nou, dat bleek toch niet helemaal de passie te zijn. Toen kwam Norma op mijn pad. En nu mag ik heel wat anders gaan onderzoeken. Ja. Maar ik vind het wel heel lastig om Maar nu dan gaan we trends... Willem, trends. De komende jaren op het gebied van horeca en eten. Laten we zeggen, door hast een beetje in het vak en we samen bezig door mast extra gevoelig wezen van hey, deze richting hier het uit, dit zeg ik onkom. Nou, we hebben Norma jij toen ik wil alle diëten serveren kennen. Hoe is de stootje nog? Ja, nou die diëten binnen, of dat ik al echt al je diëten binnen, weet ik net, ik ben het geen werk binnen wensen. Want ik ben meer glutenvrije mensen dan ooit. Ja. Een jongen met 140 man eten jou, zeg geen sinecure mee als je wat er op die bon terechtkomt en wat mensen al je bolders in werk. Ja. Dat is wel een ding. Dus ik weet dat het een trend is, maar ik hoop dat we tegen bij het eten komen te staan. Dat ook echt. Ik hoop dat we zijn ambacht doorheen hoor als kok zijn steeds maar. Dat we een trend willen, we omgaan naar de basis en we weten wat we doen. En dat we onze leerling gewoon goed onleren van hoe zit een dier inwander, wat kunnen we met welk onderdeel, waar maar een gehaktbal van draaien, hoe draait een gehaktbal, maar daarmee beginnen en dan stapjes met je. In plaats van hier beginnen. Ja. Dus ik hoop echt dat dat de trend wordt. En een trend is echt door het eten bij het festival Welcome to the Village. Ja. We hebben elke keer weer een oorbeest. Dat is elke keer weer nice. Van nou, dit beest gaan we nou. Dan wie het wie stiertjes uit het west. Ja, we zijn begonnen zonder, of in die zin zonder beest, maar zonder daar wichtriet onderaan. Ja. En daarna is Janneke kwam, koe Ja, Janneke. koe Die gewoon Janneke. een hele mooie vlek kopen dat van Ja. de boer Brunia. Ja. Die daarna hebben we mannetjesvlees die in geitenbokken, haartjes en stierkalveren. Ja. En vorig jaar hier met ponies. Ponies. En wat hebben we het comment hier? Dit jaar gaan we gwos en geit hebben. Ja. Maar het is wel zo van, het is heel vreemd dat op een festival dan jou er een beetje rumoer rond en komt er een beetje wichtriet en dan Ja. zit er een communicatieplan achter Ja. van Koen en dat is heel goed. Maar dat is wat we altijd een dier hebben. Ja. Dus ja, we hebben altijd een heel dier meegenomen en alles wat op een bjokkerij leeft had genomen en alles wat boeten lezen, maar dat had net genomen. Een ree en Goed. zo We hebben nou weer. net op Welcome to the Village. Dit komen hier gwossen en geiten. Yes. Ja, Rijtse. Daar kist, daar heeft ik maak er nog wat nice van, toen droeg het erop. Maar toch bist je vaker thuis waarschijnlijk. Ik op je hoentiert. Ken ik vanuit. Ja. Is daar al hoe praktiseert? Oh, elke dag lekker eten sieren. Dus heerlijk. Ja, vind ik prachtig. Dus ik ken het, vind ik heerlijk. En Als dat dan mij wat oudstoom besust, want het was mentaal natuurlijk al een beetje als het aan het verkeepje bist. Ja. Wat bin nevens die de trends de komende jaren op het gebied van voedsel en horeca? Nou, ik probeer hem hier krijgen glutenvrij. Dus die vooral je maar die pannenkoeken wens ik succes. Ik denk gewoon, ik krijg nog zien, Albert, als het een just en ik vind dat dat nou een trend is, die glutenvrij is dat een trend. Of we dat nog steeds meer. Wat ik merk is gewoon, ik heb gewoon dat gewoon wij en we zullen en ik wil ook heel graag maar dealen, maar dat er gewoon steeds meer mensen alleen maar niet gaan. En dan zullen we de kwestie waar mijn hand en tand in verzetten. Dat dacht ik wel enigszins, want ik hou dan steeds van een mooi stukje vlees en mooi de courantendeel vind ik heel mooi. Ik gewoon echt één courantendeel moet ik zeggen. Ja. Maar ik denk ik wel dat genieten, ik denk dat zeker gebeuren gaat. En daarom ben ik zo blij dat ik nou mijn ondernemers, jong stijl zitten die de zaak nemen, die zei hoe ik eruit verkeerd, de eerste 2 gerechten van die menu ben allemaal vegetarisch. Ja. Inkooptechnisch, ik heel veganistisch ik. Ja. Bijvoorbeeld, ja. Ja, soms ik nog, ja. Ja. Dus dat gaan ze doen. En daarna verdelen ze die andere dingen er wat doorheen. En ik zeggen dat heb ik dus net in. Maar op een gegeven moment is het zo. Ik heb wel heel soort dingen verloren. Maar op een gegeven moment is dat ik ik heb wel dingen verloren. Maar soms vind ik gewoon heel moeilijk om te doen. Ja, kijk gewoon. Gewoon omdat je net uit die tiertkomst bijvoorbeeld. Ja, nee, dat Dus is wel zijn
ik ben van 60 Ja. en dat is op zich net erg. Maar en ik denk er echt natuurlijk nou, heel goed. Had ik wel dingen. Had ik heel zo trof voor het zelfs. Ja. In uw totaal het heel zo trof voor. Maar als ik nou echt hoe nij beginnen mocht, dan ging ik het echt, dan draai ik het door eens om. En zij had die kans en dat was dat. Ik begin net weer een restaurant en voor de goede orde heb ik beloofd. Ja. Maar ik vind het op zich alweer een fantastische uitdaging om de culinaire productie te doen van de Stormruiter. Waarbij ik de allereerste gesprek zei, wat wil je dan graag als hoofdgerecht van? Toen zijn ik ze een paardenbiefstuk zei, toen zijn ze van oké. Nee, maar dat weer een grapje. Ja. Maar dat ben ik hele mooie uitdagingen. Want dan krijg je niet een keer 10.000 mensen die iets moois krijgen. En die mag dan even liter was een kerst. Fantastisch. Rijtse, bedankt voor Die al die jaren. Waar het nog bij Rijtse Italo, is het al helemaal volboekt of kind nog? Ik heb sinds die 14 dagen iets als je een 400 reserveringen boekt. Okay. Dus het gaat echt heel hut. Ja. Maar er is altijd plak. Gewoon beziekje. Ja, want je kan echt bij die in de keuken zitten. Precies. Dus, daarom. Nou, hartstikke leuk. Heel gezellig. Ga ik wel eens dienen. Dames en heren, applaus voor deze fantastische, markante horecameesken. En et cetera. Even Sherry. Nou, waar zie ik? Eens even kijken. Ja, volgens mij geven wij het Frituurfestival. Hou ik dat goed? Ja, daar. Maar waar is dus Marianne? Jere? Oh. Ik wist net dat ik... Ja, ze. Ja. Jere, het Frituurfestival. Hoi. Waar bist u en wat gaan wij maaitje? Op het Frituurfestival. Ja, want het hij is een prachtig shirt, hoor. Nou, een grote variatie aan aantal snacks. Van vegan tot insecten, eierballen, 3 verschillende soorten. Patat, uit Giethoorn, entertainment. Er komen 10 vrouwen. Met heel subtiel een stukje die kant op, volgens mij. Heel subtiel. Ja, er komen ook 10 vrouwen, die gaan snacks uitdelen. En het wordt een feest. En wanneer gaat dit festijn plaatsvinden? Van 12 tot 8. Op welke datum? Zaterdag, 19 mei. En waar? Hier. Hier. En buiten. En buiten daar. Nou, hartstikke mooi. Alle komen dus naar dat Frituurfestival. Ja, volgens mij gaan we naar die. Ja, dames en heren, dat weer het. We hebben het hoorn oer voedsel en waar het voedsel bij komt en hoe we daarmee omgaan. De uitsturing is voorbij. Maar Jim hoeven in het fort, want de kraampjes zijn nog hier en de bar is zeker nog hier. Wilbert, hartelijk bedankt voor jouw komst. Ja, jou fantastisch. Bedankt, dat je er al was. Ja, kom weer eens. Ja, heel fijn. Graag. En wil je hier ergens presenteren? Eerst een but groeien dat zeg je wel. Geen idee. Iedereen van harte bedankt. Blow nog even lekker hingen. Volgende week ben we weer om. Dan hebben we Truth to Power. Dat ben 6 zo'n 8 monologen van bijzondere mensen die het vertellen wat ooit macht uit ze hier en hoe ze dat ooit won had. Truth to Power is een internationale theatertour die dan in Australië, Frankrijk, Engeland west had en naar Lauwert komt. Heel bijzonder. Dus orenwieken je weer in Neusel, maar dan in het café. Bedankt voor het zien. Iedereen even die het u nog net lijkt, gaat even liken. Ont orenwieken en muziek. Dankjewel en ontzettend tot de volgende keer. Volveré a las canchas de mi barrio, volveré a marcar un gol a tu nombre, volveré para alzar tu cuerpo en alto, volveré, volveré porque quiero y porque extraño, volveré a lodarnos en el barro, volveré. Por esos ojitos claros yo jamás me rendiré. Espérame en la esquina y no te vayas sin mí, que en el próximo tren yo prometo salir. Espérame en la esquina y no te vayas sin mí, no, yo volveré.